Goedemorgen allemaal en heel hartelijk welkom bij het tweede deel van deze eerste voorrijdag hier in Nunspeet. Vandaag gaan we verder met de presentatie onder het zadel van de 3-jarige hengsten. Maar liefst 48 hengsten staan klaar om zich in tweetallen aan u onder het zadel te presenteren. En ze hopen natuurlijk allemaal een uitnodiging te krijgen voor het centraal onderzoek dat in september van start zal gaan. Ook vandaag zijn we weer met de livestream bij u, zodat deze jonge hengsten zich in alle rust hier kunnen presenteren en de kans krijgen om zich optimaal en in ontspanning aan u te tonen. We starten zo dadelijk om 9 uur. We verwachten dan groep 9 tot en met 16 in de baan en zullen dan daarna een kwartiertje pauze houden. Waarna we het programma weer zullen vervolgen met groep 17 tot en met 23. Dus een volle dag vandaag met 48 hengsten die achter de schermen klaarstaan voor hun presentatie. We hebben 1 afmelding ontvangen, hoor ik net. Dus we hebben een totaal van 47 hengsten vandaag. Nummer 22 heeft zich afgemeld. Goedemorgen. Ja, hij doet het. Goedemorgen allemaal. Welkom op onze eerste voorrijdag. We staan vandaag ook weer met de jury Gottien Sipsma en Jos van der Wal zitten boven in het hok. Corrie Terpstra en Ellen van Gastel en mijn persoon, Piet Bergsma. Wij zijn vandaag de jury. Wij gaan vandaag de paarden beoordelen. We geven vandaag geen commentaar op de paarden. Dat doen we bij de tweede voorrijdag. Gaan we wel iets tegen de eigenaren zeggen. Waar ze kunnen verbeteren en waar ze iets kunnen doen. We maken geen beslissing, ook de tweede voorrijdag niet. Dat is dan aan de eigenaar als ze terugtrekken. De derde voorrijdag valt de beslissing. Als ze wel doorgaan of niet doorgaan naar het CO. We hebben een nieuwe trainingsleider. Dat is Aart van Essen. Gisteren hebben jullie hem ook al kunnen zien. We zijn heel blij met hem, met de aanwijzingen die hij geeft. Ze worden vandaag ook weer op lengte gereden. En dat was gisteren ook het geval. Ik denk dat we er heel blij mee zijn. Ik wens jullie veel succes en een fijne dag. En bedankt Piet. En in de ring zien we groep 9 al binnengekomen. Dat zijn de nummers 3 en 26. Nummer 3 is Shannon van Starking. Hij wordt gereden door Jelmer Ketelaar. En Jelmer draagt de oranje band. En nummer 26, Rescue van de Demro Stables. Gereden door Demi van der Nuis. En zij draagt de gele band. Heel veel succes. Dankjewel. Goedemorgen allemaal. In de eerste instantie Jelmer en Demi. U aan de kant ook allemaal van harte welkom. Ik heb er gisteren niet heel veel van meegekregen, maar er zijn nogal wat reacties gekomen. Ja, oké. Er zijn nog wel wat reacties gekomen dat je aan de kant wel eens wat met papier spannen zetten of zo. En om die naam meteen op te sturen, dat is inderdaad geen echte show. We gaan kijken naar wat we daar kunnen en dat is dus niet de bedoeling dat jullie daar op gokken of iets dergelijks. Verder wens ik jullie een hele fijne dag. Demi en Jelmer, jullie mogen even op de In de ring nummer 3, dat is Shannon van Starking. Een 3-jarige zoon van Alwin 469. Moeder is Famke van Starking. En zij is een stamboekmerrie van Rindert 406. Fokker en eigenaar is Starking BV uit Spannem. Shannon komt uit stam 94. Heeft een verwantschap van 17,94% en een schofthoogte van 1,60 meter. En nummer 26, Rescue van de Demro Stables, gereden door Demi van Huis.
Een 3-jarige zoon van Menne, 496. Moeder is Bindi van de Demro Stables. En zij is een Ster Sport AA Merrie van Deutschen 420. Fokker en eigenaar is Demro Stables uit Mierlo. En Rescue komt uit stam 50, heeft een verwantschap van 17,6% en een schofthoogte van 1,66 meter. En dan mag je... Ja, die kant op, dat is goed. Gaan wij C een grote volte rijden? Ja, maar ook een grote volte zo meteen bij C. En dan mag je overgang maken naar stap. Denk je, wil je een grote volte rijden bij C? En de overgang maken naar stap. Ja, maar de overgang naar stap. Doe niet direct hoor, maar wel binnen een bepaalde tijd. In the ring, number 3, Shannon van Starking. Ridden by Jelmer Ketelaar. Jelmer wears the orange band. Shannon is a 3-year-old son from Alwyn 469. His mother is Famke van Starking and she is a studbook mare from Rindert 406. Breeder and owner is Starking BV from Spanum. Shannon comes from dam line 94. His height at the withers is 1,60 meter and he has a kinship from 17.94%. Goed, jullie mogen ons gaan volgen. Dan gaan we door een S een hand veranderen bij B of bij E. And number 26 is Rescue van de Demro Stables. He is ridden by Demi van Nuys and she wears the yellow band. Rescue is a 3-year-old son from Menne 496. His mother is Bindi van de Demro Stables and she is the Star Sport AA mare from Deutschen 420. His breeder and owner is Demro Stables from Mierlo. The Rescue comes from dam line 50. His height at withers is 1,66 meter and he has a kinship from 17.6%. Een beetje meer lengte, Jelmer, en meer uitleggen die hals. En Demi mag de hals ook meer uitleggen. Nog meer uitleggen. Daar, zo, ja. Ja, en dan mogen we een overgang maken naar galop. Aangalopperen, ja. Geef niet Jelmer, dat mag je rustig opnieuw doen. Goed, Demi mag alweer gaan draven. Jelmer nog galop, links, ja, goed. Ze zijn nog jong, dus ze zal allemaal even wennen. Goed zo, klein stukje. Demi mag gaan draven en dan hier op de grote volte komen bij E en in draf, inderdaad, en de hals laten strekken. Ja, is genoeg. Mag je in draf en op de volte bij E, B, de hals laten strekken. Grote volte houden, Demi. Het is altijd lastiger als je hals moet strekken om rechtuit te rijden. En dan mag hij echt die hals laten zakken. Demi, blijf eens op een grote volte rijden. En ja, precies daar naartoe. Goed zo. Ja, heel goed. Die kant mag hij nog meer op. Ja, prima. Jelmer ook meer laten zakken. Demi ondertussen van hand veranderen. Gaan we op de rechterhand op die grote volte de hals strekken. Het is de bedoeling dat je hals gaat strekken, Jelmer. Tenminste, jij niet het paard. Zo, laat maar wat langer. Zo. Ja, dan mag hij echt die hals laten zakken en in je hand leggen. Mooi, Demi. Dat is heel mooi. Super. Ja. Jij mag de teugels weer op maat maken en in stap overgaan. En in die stap ook kijken dat jullie lengte krijgen. Een rustige, zuivere, voorwaartse stap.
Ja, Jelmer, je mag meteen van hand gaan veranderen. Je mag wel meteen van hand veranderen, ja. Meer naar voren denken. Meer lengte. Minder terugwerken met je hand. Dus dat het paard de hand kan volgen naar voren. Ja, die kant op. Ja, mogen jullie teugels op maat maken, gaan we op de rechterhand weer. Demi was nog op de rechterhand, aandraven. Demi mag je zo aandraven en dan even de tijd nemen om in galop te gaan. En Jelmer ook hetzelfde. Ja, prima Demi, die kant moet hij op. En dan nog een beetje meer die neus eruit straks, maar ik begrijp dat het lastig is met aangaloperen. Goed, mooi vloeiende voorwaartse overgang was dat, Demi. Ja, Jelmer, oké. Goed zo, Demi mag weer draven. Jelmer nog even blijven galopperen, ja. Goed zo. Ja. Demi mag draven, stappen en lang laten. Goed zo, Jelmer. Ja, mag je ook draven. En ook in stappen overgaan. En lange teugel. Dank jullie wel. Good morning also for all members for abroad. Welcome here to the second part of the first presentation day here in Nunspeet. Today we continue with the presentation on the saddle of the 3-year-old stallions. As many as 47 stallions are ready to present themselves in pairs of 2 to you under the saddle. Of course, they all hope to receive an invitation to the central examination, which will start in September. Today we are here with you again with the live stream, so that these young stallions will have the opportunity to present themselves to you optimally. So nice to have you back, and we hope you enjoy this live stream. Goed, gaan we verder met de presentatie van groep nummer 10. En binnengekomen zijn nummer 4, Sibren JS, gereden door Jacob van der Heijden. Hij draagt de oranje band. En nummer 6, Sander B, gereden door Lotte Schippers. En zij draagt de gele band. Heel veel succes. Welkom Lotte en Jacob. Jullie mogen in de draf overgaan. Nummer 4, Sibren JZ. Een 3-jarige zoon van Jurre 495. Moeder is Bente PW. En zij is een stermerrie van Alke 468. Fokker is JH Zwart uit Twijselerheide. En hij is ook eigenaar samen met Stal Chardon in Jorwert. Sibren komt uit stam 50. Heeft een verwantschap van 17,4% en een schofthoogte van 1,64 meter. So number 4, Sibren
GZ, a 3-year-old son of Jurre 495. His mother is Bente PW. She is a star mare from Alke 468. His breeder is Zwart from Twijzelerheide, and he is also the owner, together with Stal Chardon from Jorwert. Sibren comes from dam line 50. His height at withers is 1,64 m, and he has a kinship from 17.4%. En nummer 6, Sander B. Een 3-jarige zoon van Auwert 514. Moeder is Jolien B. En zij is een ster AA-merrie van Uldrik 457. Fokker is mevrouw Beutenhof uit Onna en eigenaar stoeterijgalloper uit Berkel en Roderijs. Sander komt uit stam 103, heeft een verwantschap van 18,4% en een schofthoogte van 1,61 meter. Number 6, Sander B. A 3-year-old son from Auwert 514. Mother is Jolien B. She's a star AA mare from Uldrik 457. His breeder is Mrs. Beutenhof from Onna. And his owner Stoeterij Galoppé from Berkel and Roderijs. Sander comes from dam line 103. His height at wither is 1,61 m. And he has a kinship from 18.4%. Ja, er wordt hier wat beter in de aanleuning. Hij mag de hals nog meer laten zakken, Jacob. Maar ik begrijp dat zo'n jong paard dat het lastiger is dan een 4-jarige of oudere. En Lotte ook. Mag je hem iets laten dalen in de hals en de neus er meer uitrijden. Daar kun je je hand wel voor doen hoor, Jacob. Ik denk dat je daar niet zo eng meer vindt. Ja, precies. Laat hem maar een beetje uitleggen in die hals. En Lotte ook. Ja, Lotte, precies. Ietsje meer je hand voor en dat hij ook die hand mee kan nemen. Jullie mogen in galop. Jacob, ook naar galop toe zometeen. Hè? Mag je wel even je plek nemen waar je het makkelijkst vindt. Dat is geen probleem, maar... Ja, oké. Ja, in die galop komt hij beter op lengte, Jacob. En dan mag hij nog een beetje dalen in de hals. Dat hij wat kan ontspannen, maar het moet wel mogelijk... Dat wou ik zeggen, het moet wel mogelijk zijn. Jullie mogen in draf overgaan. En dan bij E, B op de grote volte, hals laten strekken. Ja, goed zo, die kant. Dat was een goed stukje. Kan je dat nog een beetje uitbouwen? Goed zo, die kant meer op. Dan ga je hem... Ja, goed. Ja, hij begint... Soms wil hij wat zakken, maar dan wil hij de neus nog terug doen. Dus daar moet hij nog gaan doen. Ja, prima. We gaan van hand veranderen op die volte. En Jacob mag hem nog meer de hals laten strekken. We zijn ietsje milder met die jonge paarden, met die 3-jarigen, omdat die natuurlijk veel minder ervaring hebben in zo'n vreemde omgeving. Maar in principe moet een 3-jarige ook normaal goed de hals kunnen strekken. Jij mag ook van hand veranderen, Jacob. En dan kom je hier weer op de grote volte, Lotte, en dan mag je in stap overgaan. Goed zo. Stap overgaan, ja. Jacob mag een stap overgaan ook. Ja.
Ja. In het begin is het blijft het nog wat hoog. Op een gegeven moment gaat hij wel zakken. En dan mag natuurlijk nog meer, dan mag je hem nog meer uitleggen. Ja. Als je hem nog meer kunt laten zakken en uitleggen, wordt de stap denk ik ook nog beter, Jacob. Goed zo. Ja, daar. Ja, dan krijg je een andere beweging en een ander ruggebruik. Ja, we laten hem nog heel even stappen, want dat gaat de goede kant op. Lotte mag de teugels weer op maat maken, mag je hoefslag volgen en draven en dan in galop. Ja, als je nog iets meer een gebogen lijn kan houden hier op die volte, Jacob, dan kan je misschien de stap nog meer tonen, zoals die werkelijk eigenlijk is. Oké. Jij mag ook aandraven en dan op de rechterhand in galop. Ja, dan mogen jullie eraf overgaan. Ja, en in stap. Lotte mag ook stappen. En dan worden jullie bedankt. Kijk even of ze het laatste stukje stappen, hè, dan ben je klaar. Dus dat ze dan nog meer tot rust komen in deze baan. Dat helpt ze waarschijnlijk ook voor de volgende keer. En bedankt voor de presentatie van groep nummer 10. Vervolgen wij het programma met groep nummer 11. En daarin komt binnen nummer 14, Pjerk van der Mersken, gereden door Marieke Okkema. Zij draagt de oranje band. En nummer 15, Sikke van het Sarabos, gereden door Marijke Boelen. En zij draagt de gele band. Heel veel succes! Nummer 14 is Pjerk van der Mersken, een 3-jarige zoon van Ulbrand 502.
Moeder is Ela Sterre van der Mersken. Zij is een Kroon Sport Triple A merrie van Johannes 484. Fokker en eigenaar is de familie Age-Okkema uit Ziegerswoude. Pierre komt al uit stam 50, heeft een schofthoogte van 1,62 meter en een verwantschap van 17,7%. So number 14, Pierre van der Mersken, a 3-year-old son from Ulbran 502. His mother is Ela Sterre van der Mersken and she is a Crown Sport Triple A mare from Johannes 484. Owner and breeder is Age-Okkema from Ziegerswoude. Pierre comes from Damline 50. His height at width is 1,62 meter and he has a kinship from 17.7%. And number 15 is Sikke van het Zarenbos. He's ridden by Marijke Boelen and she wears the yellow band. And Sikke is a 3-year-old son from Tiede 501. His mother is Sjoertje van Zarenbos and she is a star mare from Heidse 425. His breeder is Seidsma from Gerkesklooster and his owners Stoetrij Bommelstein from Haskerhorne. Sikke comes from Damline 214. His height at withers is 1,64 meter and he has a kinship from 18.2%. Ja, en dan nog een beetje meer voorwaarts alsjeblieft. Dus iets meer laten draven, iets meer door laten draven. Wordt mooier in de hals. De bovenlijn wordt in ieder geval mooier. Goed. Komen jullie zo bij C op de grote volte en kom een beetje binnendoor. Je mag ook hier de volte maken als het daar een beetje lastig is, Marieke. En natuurlijk zou ik graag willen dat je hem meer uit kan leggen in de hals, maar ik begrijp wel dat hij wat druk is en dat dat nu moeilijk is. Wat je wel kunt proberen om hetzelfde te blijven doen. Ik zie je wel eens wisselen met je handen links en rechts. Dus dan gaat hij niet zo snel die hals neerleggen en uitleggen. Dus probeer gewoon met je rechterhand ietsje naar binnen te houden. Met je rechterhand, je linkerhand meer ontspannen. En dan dat aanhouden tot hij na gaat geven en dan uitleggen. Ja, leg hem nog, kijk maar of dat weer kan. Maar niet links, rechts met je handen, want dan komt hij nooit tot het uitleggen van die hals. Je mag bij C op de grote volt of hier op de grote volt in stap overgaan. De overgang stap, draf, stap, stap, draf. Ja, wordt dan wel wat rustiger, Marieke. En dan Marijke weer aandraven en doe je straks nog een overgang, draf, stap, stap, draf. Ja, Marijke mag een overgang maken nog een keer naar stap. Marieke weer aandraven. Oké. Ja. En aandraven. We gaan door een S van de hand veranderen zometeen. Ja, er blijft een beetje aandacht vragen, Marieke, om die hals op lengte te krijgen. Ja, en dan mag zo, ja. Ja, dat wordt mooier op lengte en dat is een mooier tempo, Marijke. Goed. Iets meer naar voren denken, Marieke. Iets naar binnen komen en dan naar voren denken. Meer voorwaarts, Marieke. Meer doordraven. Hij blijft een beetje in die vertraging. Hij mag wel ietsje, zo ja. Zo, en dan mogen jullie galop links.
Ja, dat is ook gelukt. Ik denk, Marijke, als je hem nog een beetje meer uit zou kunnen leggen, dat het ruggebruik beter wordt. Lager, lager. Niet hoger en de neus eruit, maar lager. En dan moet hij willen zakken en dan de neus eruit. Dan ga je een beter ruggebruik krijgen en dan denk ik... Dat is niet zo, dat snap ik dat het niet makkelijk is hoor, hier nu. Kom op de grote volte. In draf, ja. En dan de hals laten strekken. In stap of in draf? Ja, in draf, hals laten strekken en daarna gaan we stappen. Marieke, in totaliteit mag je proberen om meer die kant op te gaan. Nogmaals, ik begrijp dat het moeilijk is, dat hij een beetje opgewonden is. Maar misschien kan je hem daar wel een beetje meer mee helpen, dat hij daar naartoe gaat. Ja, precies. Hals laten strekken. Klein beetje stelling links, Marijke, op die volte. Mag je je buikteugel ook een beetje loslaten. Dan geef je hem wat meer de ruimte om te kunnen zakken. Hij moet echt die hals uit gaan leggen. En dat je het idee hebt dat hij tegen jou zegt, weet je, Marieke, zeg jij maar wat ik moet doen. Maar nu lijkt het een beetje dat hij nog zijn eigen plan heeft. Kijk, Marieke, kijk eens of je meer daar kan rijden. Dan mag je ietsje van het publiek afblijven. Kijk, want daar kijkt hij weer en ik begrijp dat dat heel lastig is. Dus ik heb daar best begrip voor als je daar iets van afblijft. En dat je het voor hem makkelijker maakt dat hij meer die hals uit kan leggen en minder naar bovenop drukt. Goed zo, Marijke. Dat is al een mooie lengte in die hals, in die stap. Ja, kan die ook even ademhalen. Goed, mogen jullie teugels op maat maken. En dan aandraven en dan gaan we toeslag volgen. Hè? En dan bij E door een S van de hand veranderen ongeveer. Je mag door een S van de hand veranderen. Ga maar even gewoon zo van de hand veranderen. Ja, dat we op de rechterhand zitten en dat we dan in galop rechts zo kunnen. En dan Marieke zou ik even wachten, niet daar aan gaan galopperen, want dan heeft hij het al een beetje moeilijk. Dus dat je op een rustige plek aan gaat galopperen. En dan mag hij minder opdrukken en meer uitleggen naar voren. Ja, die kant op. Mooi. Die kant meer op. Ja, Marijke is heel goed in die hals hoor. Zou die nog een beetje nagevelijker kunnen worden, maar dit is al een mooie lijn zo in die hals, hoofd-halsverbinding. Goed zo, Marieke. Goed zo. Ja. Ja, Marijke mag gaan draven. Goed zo, Marieke mag ook gaan draven. En in stap overgaan. Goed zo, Marijke.
Ja, dan komt hij wat meer tot rust en dan kan je hem ook meer op lengte brengen. Jullie mogen uitstappen, hè? Lang laten. Goed, dan gaan we verder met de presentatie van groep nummer 12. Binnen is gekomen nummer 11, Sjerp van de Simmerdiek. Gereden door Jelmer Ketelaar. Jelmer draagt de oranje band. En nummer 48, Pax Jede. Gereden door Demi van Nuys. En Demi draagt de gele band. Heel veel succes. Sjerp van de Simmerdiek, nummer 11, een 3-jarige zoon van Arnold, 471. Moeder is Lukke van het team en zij is een stermedie van Gjalt, 426. Fokker en eigenaar is D. van der Boon uit Noord-Berchem. Sjerp komt uit stam 97, heeft een verwantschap van 16,8%, en een schofthoogte van 1,64 meter. Nummer 11, Sjerp van de Simmerdiek is ridden by Jelmer Ketelaar and he wears the orange band. And Sjerp is a 3-year-old son from Arnold, 471. His mother is Lukke van het team and she is a star mare from Gjalt, 426. Breeder and owner is Van der Boon from Noord-Berchem. And Sjerp comes from dam line 97, has a kinship from 16.8% and his height at withers is 1,64 meter. Jullie mogen op de rechterhand beginnen, instappen in de eerste instantie. Ze komen even op de rechterhand binnen en stappen Demi. En nummer 48, Pax Jede, 3-jarige zoon van Mees, 497. Moeder is Eke Marieke. Zij is een kroon sport AAA merrie van Tjalke 397.
Fokker is Stalje Vledder. En eigenaar SD Stables uit Mierlo. Pax komt uit stam 46, heeft een verwantschap van 17,7% en een schofthoogte van 1,64 meter. Nummer 48 is Pax Jede. He is ridden by Demi van Nuys and she wears the yellow band. Pax is a 3-year-old son from Mace 497. His mother is Eke Marieke and she is a Crown Sport AAA mare from Tjalke 397. His breeder is Staljede from Vledder and his owner SD Stables from Mierlo. Pax comes from dam line 46. His height at withers is 1,64 meter and he has a kinship from 17,7%. De grote volte, dan gaan we daar stap, draf en draf stapovergangen doen. Ja hoor, je mag het nog een paar keer doen, Jelmer. Binnen ben je niet zo ver naar achter als je aandraaft. Ja. Demi nog een keer een stap. Ja, en aandraven. Ja, dan mag je in je overgang naar voren toe, Demi, meteen gaan licht rijden, dat je wat meer mee bent nog in de beweging. Want hij blijft ook een beetje terug. En dan blijf je zelf ook een beetje terug in de beweging. Dus dan help je je paard meer om naar voren te gaan. We gaan even door een S van hand veranderen. Ja, dat is mooi voor de bovenlijn, Jelmer. Goed. Jullie mogen in galop links. Goed zo, Demi. Daar naartoe, ja. Prima. Ja, dan mogen u in draf overgaan. Hier op de grote volte komen, paard de hals laten strekken. Goed zo, de mooie vloeiende overgang. Ja, beide paarden kunnen echt meer dalen in de hals. En dan is het handiger dat je meer een grote volte houdt dan dat je rechte lijnen tussendoor rijdt, Demi. Dus haal maar op die volte. En meer uitleggen. Dan mogen jullie van de hand veranderen op de volte. En hals blijven strekken. Zoveel als je dat kan. Of dat je paard dat kan op dit moment. Ja, die kant op. Demi? Ja. Als je dat wat eerder voor elkaar kan krijgen, zou het mooi zijn. Daar hindert het niet. Daar begint hij wat te dalen in de hals. Goed zo. Jullie gaan mogen in stap overgaan.
Ja. Overgang draf-stap. Moet eigenlijk wat directer, Jelmer, dus dat hij minder dribbelpassen ertussendoor heeft. En wat je net had in het laatste stukje halstrekken, Demi, mag je ook kijken of je dat hier in die stap voor elkaar kan krijgen. En maak er maar een gebogen lijn van daar aan het einde, dus een halve grote volte ongeveer. En dan kijk je of je meer lengte daarin kan krijgen. Kom een beetje binnendoor, dat is ietsje makkelijker, want anders zit hij naar het publiek te kijken. En dan let hij minder op jou. Ja. Ja, kijk maar of je daar contact kan houden. En in die verbinding uitleggen. Ja. Ja, die kant mag hij wel op. Prima. Die kant mag hij op. Heel goed. Ja. Ja, er komt een stukje, Jelmer. Ik begrijp dat het wat moeilijker is. Ja. Maar neem heel even de tijd. Daar. Ja, prima. Prima. Ja. Er mag natuurlijk nog wel meer uitgebouwd worden, maar het begin is er. Jullie mogen teugels op maat maken, in draf overgaan. Goed zo. Dat is een mooie hoofd-halshouding. Ik mag nog ietsje zakken, maar dat was al een heel mooi stuk. En je mag in galop rechts, hè? Ja, Jelmer mag weer in draf overgaan. En Demi mag ook in draf overgaan. Goed zo. Ja, dat is goed, Demi. Komt er meer lengte in het laatste stukje? Toch even goed dat je door bent blijven galopperen. Want er komt er meer lengte in en dan wordt de sprong ook mooier. Jullie mogen in stap overgaan. En lang laten, dank jullie wel. Goed, dan gaan we verder met de presentatie van groep nummer 13. Binnengekomen is nummer 7, Romke van de Arebo Hoeve,
gereden door Jacob van der Heijden. Jacob draagt de oranje band. En nummer 8, Redpad S van den Hoed, gereden door Lotte Schippers en zij draagt de gele band. Heel veel succes! Nummer 7, Romke van de Arebehoeve, een 3-jarige zoon van Johannes, 484. Moeder is Wietske Kune van de Arebehoeve en zij is een stermerrie van Hette 481. Fokker is R. Arends uit Bijlen en eigenaar H&F van Rossum uit Marenkessel. Romke komt uit stam 120, heeft een verwantschap van 18,2% en een schofthoogte van 1,62 meter. Number 7, Romke van de Arebehoeve, is ridden bij Jacob van der Heijden. He wears the orange belt. Romke is a 3-year-old son from Johannes, 484. His mother is Wietske Kune van de Arebehoeve. And she is a star mare from Hette 481. Breeder is Arends from Bijlen. And owner van Rossum from Marenkessel. Romke comes from dam line 120. His height at withers is 1,62 meter and he has a kinship from 18,2%. En nummer 8, Redpad S van den Hoed, 3-jarige zoon van Bastiaan, 510. Moeder is Indira van den Hoed en zij is een stermerrie van Tjalke, 397. Fokker is O. Sieperda uit Sint-Nicolaasga en de eigenaren W.E. Lokhorst uit Edeveen en T. Volmer uit Lunteren. Redpad komt uit stam 25, heeft een verwantschap van 17,7% en een schofthoogte van 1,59 meter. Nummer 8, Redpad S van den Hoed. He is ridden bij Lotte Schippers and she wears the yellow band. Redpad is a 3-year-old son from Bastiaan, 510. His mother is Indira van den Hoed and she is a star mare from Tjalke, 397. His breeder is Sieperda from Sint-Nicolaasga and his owners are Mr. Lokhorst from Edeveen and Mr. Volmer from Lunteren. Redpad comes from dam line 25. His height at the withers is 1,59 meter and he has a kinship from 17,7%. Ja. Ja, Jacob, daar, zo. Ja, jullie mogen de hoefslag volgen. En dan door een S van hand veranderen. Mag je een klein beetje meer proberen te laten dalen in de hals. Uitleggen en een beetje dalen. Ja, opening in de nek. Mag je handen wat lager doen en dan mag die meer open in de hals. Ruimen. Ja, goed zo, Lotte. Ja, dat geeft niet hoor. Je handen mogen wat lager en ontspannender. Lotte, je handen mogen ietsje lager. Ja, daar, zo. Ja. En jullie mogen in galop links gaan. Galop links. Neem even je tijd. In de baan lijkt me niet te verstaan. Staat u niet aan? Aan de zijkant wel, op de lijst wel, maar ik versta jou bijna niet. Waar ben ik niet te verstaan? Als je aan het rijden bent. Lotte, kun je mij zeggen waar ik niet ben te verstaan? Ja, hier gaat het, maar het lijkt niet meer. Oké, maar op dit stuk wel. Goed.
Ja, goed. Mogen we in een draf overgaan. En op de grote volte. En de hals laten strekken. Ja, Lotte die van jou wil net wel zakken, maar dan moet hij nog uit gaan leggen. Ja, en dan mag hij nog langer. Daar wil hij zakken en dan mag hij nog uit gaan leggen. Ja. Goed zo. En die van Jacob mag ook nagevelijker en meer dalen in de hals. Meer die hals neerleggen, ja. Die gaat ook naar beneden en nou nog uitleggen. Een stukje gaat hij naar beneden en dan uitleggen. Nog een keer, ja. Dus dat mag goed zo. Ja, en ieder klein stukje wat hij gaat doen, de goede kant op is meegenomen. We gaan even op de andere hand die hals laten strekken. Ja, goed zo Lotte. Dat dat niet in één keer lukt is niet zo'n probleem, als het maar die kant op gaat. Dan mag hij echt meer die hals gaan laten dalen en uitleggen. Zakken en uitleggen, Jacob. Blijf maar hetzelfde doen, want als je een stukje rechtuit gaat, dan wordt het weer wat moeilijker. Dus blijf maar hetzelfde doen. En de tendens dat hij die hals in je hand wil leggen. Goed, jullie mogen een overgang maken naar stap. Ja, blijf maar daar een beetje achterin weg, Jacob, want... of kun je mij nu ook niet horen? Oké, maar van mij mag je wel daar een beetje wegblijven, want dan kun je me beter horen. En dan kijkt hij ook niet zo naar die deur. Dan kan hij iets makkelijker doorstappen. Kijk ook hier in Staplotte of je meer uit kan leggen, dat je een ruimere stap krijgt, dat hij mooiere, grotere stappen kan maken. Ja, die kant op Jacob. Laat hem dat maar doen, want dan komt hij ook meer uit de schouder. Goed, jullie mogen de teugels op maat maken. En in draf en aan de hoefslag volgen. En neem even je tijd om in galop te gaan. Ja, dat is goed, Jacob. Als je iets meer lengte erin kunt krijgen, wat je daar doet op dat stuk tussen M en B, dan wordt het al mooier. Ja, prima. En dan nog een beetje ietsje vrijer in je hand. Ja, goed. En dan mogen jullie in draf overgaan. En in stap overgaan.
Dank jullie wel. En dan vervolgen wij het programma met groep nummer 14. Dus we hebben nog 3 groepen te gaan voor de eerste pauze. Dat betekent dat we al mooi voor op ons schema liggen. Binnengekomen nummer 27, Paille van het Kroeze Beemke. Gereden door Marit Reusien. En zij draagt de oranje band. En nummer 28, Ritske van Oosterijn. Gereden door Tess Dedden. En zij draagt de gele band. Heel veel succes, dames. Nummer 27, Paille van het Kroeze Beemke. 3-jarige zoon van Menne, 496. Moeder is Lieke van het Kroeze Beemke. En zij is een ster sportmerrie van Wiert, 409. Fokker en eigenaar A.O. Dekker uit Bakkerveen. Paille komt uit stam 128, heeft een verwantschap van 18,2% en een schofthoogte van 1,65 meter. Number 27, Paille van het Kroeze Beemke, is ridden by Marit Reusien and she wears the orange band. Paille is a 3-year-old son from Menne 496. Mother is Lieke van het Kroeze Beemke. And she is a star sport mare from Wiert 409. Breeder and owner is Dekker from Bakkerveen. Paille comes from dam line 128. He has a kinship from 18.2% and his height at withers is 1,65 meter. Kon je dat horen? Oké. Anders roep maar gewoon hoor. En nummer 28, Ritske van Oosterijn. Een 3-jarige zoon van Wieboud, 511. Moeder is Saapke van Mitsheide. Een stermerrie van Rindet, 406. Fokker en eigenaar is mevrouw Langhout Bos uit Wielsriep. Ritske komt uit stam 99, heeft een schofthoogte van 1,59 meter en een verwantschap van 17,2%. Number 28, Ritske van Oosterijn, is ridden by Tess Dedden. She wears the yellow band. Ritske is a 3-year-old son from Wieboud, 511. His mother is Saapke van Mitsheide. She is a star mare from Rindet, 406. Breeder and owner is Mrs. Langhout Bos uit Wielsriep. Ritske comes from dam line 99. His height at withers is 1,59 meter and he has a kinship from 17.2%. Ja. Goed, mogen we bij C op de grote folder komen? Test komen bij C op de grote folder, ja. En dan een overgang maken naar stap. Even blijven stappen. Hij galmt. Of ik galm, dat kan ook.
En weer aandraven en dan gaan we nog een keer een overgang maken van die draf naar die stap. En dan mag je meer daar op de volte bij C blijven even. Of een paard moet daar heel bang zijn. Maar dan houden we het iets overzichtelijker ook. Maar het in stap overgaan. En dan nog een keer aandraven. Ja. We mogen hoefslag volgen. En door het S van de hand veranderen. Dat geeft niet hoor, Tess. Hij is jong, dus er moet ook leven in zitten. Dus probeer zelf zo ontspannen mogelijk te blijven daarin. En dan mogen jullie in galop gaan. Maar het in galop, ik weet niet, hoor je dat? Ja. Ja, goed zo Tess. Ook in galop. Je mag nog 1 keer in galop gaan, Marit. Naar voren blijven rijden, ja. Goed. Jij mag in draf overgaan, Tess, en hier op de grote volte blijven. Ja. Goed zo. Dan mag je ook in draf gaan, Marit. Kom hier op de grote volt en de hals laten strekken. Ja, er zit al een beetje tendens in dat hij wil gaan zakken. Heel even wachten tot je voorbij het publiek bent. Ja, Tess die kant op, prima. En nu nog een beetje lengte erin. Een beetje eigenlijk, nog heel veel. Ja, goed. Ja, goed zo. Kijk maar of je wat meer risico kan nemen, dat je meer zo die hand naar voren doet. Goed zo. Ja. En dan opletten als die hals gaat strekken, dat je nog voldoende activiteit en voorwaarts drang houdt. Jullie mogen op de volte van de hand gaan veranderen. Hij mag de hals blijven strekken. Marit, hij moet toch hals trekken hier op de volte. De andere kant heb ik het ook nog niet gezien. Dus dan gaan we kijken of hij het op deze kant wel wil. Ja, hou je rechtse teugel maar wat meer in contact. Daar, ja. Hij kan dus wel. Je rechterteugel meer contact houden. En als hij dan geeflijk wordt, dan kan je hem uitleggen. Ja, die kant op. Als de eerste passen er maar zijn, dat hij het gaat doen. Dan kan je het uitbouwen. We gaan in stappen over. Ja, en die stap mag je hem nog, precies. Nou, als ik naar je kijk, ga je het al doen, Tess. Hij was een beetje kort en toen begon ik te praten, toen ging hij maar langer laten, heel goed. En dan mag hij nog meer de neus eruit en die hand meenemen naar voren toe. Dus voor die stap hoeft hij dan niet heel veel lager, maar wel meer lengte, heel goed. Ja, ja. Maar het ook nog meer lengte.
Goed, en dan mogen jullie de teugels op maat maken en in draf overgaan. Ga maar meteen licht rijden vanaf je eerste pas, dat je mee bent in de beweging, Marit. En dan mogen jullie een plek zoeken om in galop te gaan. Ja, goed zo. Naar voren blijven denken, Marit. Ja, deze kant gaat er wat makkelijker aan galopperen. Goed zo. Tess mag ook galop? Ja, goed zo. Goed zo, Tess, hoor. Geef niet, neem hem maar rustig terug. Oh, hij springt zelf al weer terug. Dat is wel handig. Jullie mogen in draf overgaan. En in stap. En dan mogen jullie uitstappen. En dan gaan we verder met de presentatie van groep nummer 15. Binnengekomen zijn nummer 30, Siebren van Lappinenburg, gereden door Jelmer Ketelaar. Hij draagt de oranje band. En nummer 31, Sietse van HMV, gereden door Marijke Boelen. Zij draagt de gele band.
Heel veel succes! Nummer 30, Sybren van Lapinenburg. Een 3-jarige zoon van Teun, 505. Moeder is Amarens van Lapinenburg en zij is een model Triple A Mary van Johannes 484. Fokker en eigenaren JJH Boot en JPW Boot uit Hillegom. Sybren komt uit stam 50, heeft een verwantschap van 18,5% en een schofthoogte van 1,68 meter. Nummer 30, Sybren van Lapinenburg, ridden bij Jelmer Keteraar and he wears the orange band. Sybren is a 3-year-old son from Teun, 505. His mother is Amarens van Lapinenburg and she is a model Triple A mare from Johannes 484. His breeder and owner is JJH Boat and JPW Boat from Hillegom. Sybren comes from dam line 50. His height at withers is 1,68 meter and he has a kinship from 18,5%. Nummer 31. Sietse van HMV. Gereden door Marijke Boelen. Een 3-jarige zoon van Arend 515. Moeder is Juffrouw P. En Ster en A-Merrie van Sipke 450. Fokker is Vriesenstal van HMV uit Olst. En eigenaar mevrouw Zwagerbruggen uit Gorredijk. Sietse komt uit stam 163. Heeft een verwantschap van 17,3% en een schofthoogte van 1,61 meter. Nummer 31. Sietse van HMV. Ridden bij Marijke Boelen. She wears the yellow band. And Sietse is a 3-year-old son from Arend, 515. His mother is Juffrouw P. She is a star and a mare from Sipke 450. Breeder is Vriesenstal van HMV from Olst. And the owner Mrs. Zwagerbruggen from Gorredijk. And Sietse comes from dam line 163. His height at withers is 1,61 meter and he has a kinship from 17,3%. Goed. Ja, Marijke, daar komt die betere lengte. Het was in de wending een beetje kort. Het is ook moeilijker voor een jong paard. En dan wordt hij wat erg kort en nu komt hij al wat meer op lengte en dan mag hij de hals nog wat meer uitleggen. Goed zo. En dan een beetje meer ontspannen in je handen en in je pols en je armen. Ja, prima, prima. Ja. Zacht in je handen en polsen. Goed, jullie mogen in galop. Is mooi vloeiend voorwaarts, maar dat is goed. Kan hij nog wel wat meer souplesse in hebben. Het is in ieder geval voorwaarts en vloeiend. Kan je het verstaan? Ja. Ja, dat verstond je wel, hè? Ja. Goed, kijk in Marijke in die galop dat hij nog meer lengte en rust krijgt en dan makkelijker kan gaan springen. Zodat hij meer rust in zijn sprong krijgt en wel naar voren blijft gaan. Ja, dat geeft niet een keer hoor, als hij een keer eruit steekt met zijn hoofd. Goed, jullie mogen in draf overgaan. En op de grote volte hier bij E, B, hals laten strekken.
Ja, Marijke, die kant op. Ja, natuurlijk gaat hij even harder, dat heet het niet. De ene paard gaat wat harder en de andere wat langzamer dan. Uiteindelijk moet ze in dezelfde balans blijven. Goed zo, Marijke, dat was al een goed stuk. Daar mag hij nog meer naartoe. Goed zo. En als je iets meer die volte gebogen houdt, wordt het nog wat makkelijker, denk ik. Mooi, ja, prima. Heel goed. Ja, mag je al gaan van hand veranderen met hals trekken en dan op de andere kant, Marijke, een grote volte. De van jou begint ook te zakken, dat mag nog wel wat makkelijker gaan. Ja. Goed zo. Niet gaan stappen als ik me even omdraai, Jelmer. Dat je moet stappen? Echt waar? Had ik het al gezegd? Oké, dat kan. Goed, ga maar stappen. Ja, ik moet schrijven en praten en opletten en... Dus soms gebeurt dat. Als dat het enige is. Kan, dat geloof ik. Ik geloof het, wat je zegt. Ja, daar gaat hij mooi op lengte komen, Jelme. Ja, mooi. Er zitten goede stukken bij, Jan Marijke. Zo laag hoeft het ook weer niet. Goed, jullie mogen teugels op maat maken, hoefslag volgen. En in draf overgaan. Dus we hoeven echt niet met de neus over de grond, dan was het maar een klein stukje en het hindert helemaal niks. Maar het moet functioneel zijn. Ja, en dan mogen jullie rechterhand galopperen. Goed, mooie vloeiende overgang. Naar galop, Jelme, heel goed. Goed zo. Dat is goed, Jelme. Ja. Het hoeft niet doller, hoor. Hij mag nog wat meer in de ontspanning komen. Goed zo, Marijke. Oh, dat hindert het niet. Goed zo. Ja, Jelme mag in draf overgaan. En de Marijke mag ook in draf overgaan. Draf hoor, ja. En in stap overgaan. En dan worden jullie weer bedankt.
En dan zijn we alweer toegekomen aan de laatste groep voor de eerste korte pauze. Groep nummer 16. En binnengekomen nummer 32, Siebren van der Brink. Gereden door Jacob van der Heijden. En Jacob draagt de oranje band. En nummer 40, Pier van het Rijtveld. Gereden door Lotte Schippers. Zij draagt de gele band. Heel veel succes. Nummer 32, Siebren van der Brink. Een 3-jarige zoon van Mathies, 504. Moeder is Amalia van der Brink. En zij is een stermerrie van Alwin, 469. Fokker is Notenboomscholte uit Vegelingsoord. En eigenaar Stal Chardon uit Jorwert. Siebren komt uit stam 138, heeft een verwantschap van 18,6% en zijn schofthoogte is 1,62 meter. Number 32, Siebren van der Brink, is ridden by Jacob van der Heijden. He wears the orange band. Siebren is a 3-year-old son from Mathies, 504. His mother is Amalia van der Brink and she is a star mare from Alwin, 469. His breeder is Notenboomscholte from Vegelingsoord and his owner Stal Chardon from Jorwert. Siebren comes from dam line 138. His height at withers is 1,62 meter and he has a kinship from 18,6%. Goed. Ja, dan wordt er ook al wat, gaat er ook wel wat makkelijker naartoe daarna. En nummer 40, Pier van het Rijtveld, gereden door Lotte Schippers. En Pier is een 3-jarige zoon van Arend, 515. Moeder is Irene van der Rijzakker. Een stermerrie van Norbert, 444. Fokker is El Wiersma uit Damwoude. En eigenaar Stoeterij Bommelstein uit Haskerhorne. Pier komt uit stam 78, heeft een schofthoogte van 1,60 meter en een verwantschap van 18,1%. Number 40, Pier van het Rijtveld, ridden bij Lotte Schepers. She wears the yellow band. Pier is a 3-year-old son from Arend, 515. His mother is Irene van der Rijzakker. She is a star mare from Norbert, 444. His breeder is Wiersma from Damwoude and his owner Stoeterij Bommelstein from Haskerhorne. And Pier comes from dam line 78. His height at withers is 1,60 meter and he has a kinship from 18,1%. Ja, dan mag hij iets meer, Jacob, hij moet iets meer die kant op. Dus hij hoeft niet veel lager, hij moet een beetje meer die neus eruit. Lossen. Ja, ja, daar komen een aantal goede passen bij. Prima. Want anders kipt hij te veel erdoor. Dan heeft hij wel de neiging naar beneden te gaan, maar dan kipt hij veel te veel erdoor. En hij moet eigenlijk in zijn geheel willen dalen. En niet aan die voorkant doorheen kiepen. Jullie mogen in galop. Je mag, galop, ja. Als je aangaloppeert mag je mee blijven zitten, Jacob, naar voren en niet achterover gaan. Want dan ga je paard net tegenwerken. Jacob, dus een beetje die kant op in plaats van die kant op. Dan maak je het makkelijker voor je paard. Ja. Goed zo. Jullie mogen in draf overgaan. Ja. Goed.
En dan hier op de grote volt op het midden. En dan de hals trekken. Ja. Hij blijft in ieder geval in verbinding aan je hand, Jacob, dat is goed. En dan kan je dat nog even zo volhouden. En als hij dan de tendens heeft om die hals wat te laten zakken, dan kan je hem ook nog wat meer uitschuiven. Ja, en dan moet hij precies nog langer willen worden. Daar gaat de kant op waar het naartoe mag gaan. En dan mogen jullie van hand veranderen. En dan blijven hals trekken. Ja, precies. Ja, je kan nog meer risico nemen om hem uit te leggen. En dan een klein beetje been geven. Dat hij achterdoor blijft komen. Ja. Mag je ietsje actiever blijven draven in het halstrekken. Lotte, sorry. Ja, Lotte. Dus echt halstrekken, Lotte. Echt die hals uitleggen. Ja. Ja, dat kan wel. Ja. Goed zo. En dan gaan we in stappen over. Ja, en daarin mag je ook nog meer uitleggen, ruimte, rek krijgen in dat frame. Goed, ja, dat hij dat gaat doen is al beter. Goed zo, ja. Goed. Dus lengte in het frame. Daar, ja. Maak er maar gebruik van, als hij dat doet. Goed. Jullie mogen teugels op maat maken. Draaf, hoefslag volgen. Voor je houden, Lotte. En dan mogen jullie zo in galop rechts gaan. Goed zo, mooi vloeiend is dat, Lotte. Ja, goed zo, Jacob. Goed. Goed zo. Ja, jullie mogen in draf overgaan. Lotte, dat is goed hoor, wat ik zie. Kijk, in het begin dan kan het nog allemaal niet, want die paarden zijn zo jong. Maar dan zie ik wel dat je op een gegeven moment, als het wel kan, dat je het uit wil leggen. Dus dat is heel goed. En Jacob mag ook in stap overgaan. En dan mogen jullie uitstappen. Dank jullie wel. Bedankt voor de presentatie van groep nummer 16. Dat betekent dat we aangekomen zijn bij de eerste korte pauze. Die eigenlijk om 11 uur gepland stond. Dus we lopen een half uurtje in op schema. En daarmee vervolgen we het programma weer om 11:15. Dus een kwartiertje pauze.
En graag tot zo om 11:15. This was the presentation of group number 16. We'll now have a short break from 15 minutes and we'll be back at you with the presentation of group number 17 till group number 23 from a quarter before 11 o'clock.
En inmiddels heeft de hengstenkeuringscommissie hun plaats weer ingenomen. En staat ook Aad weer in het midden van de piste. Dus vervolgen wij het programma graag met groep nummer 17. En daar komt groep nummer 17 aan, waaronder nummer 25, Stijn van Schiedam, gereden door Jacob van der Heijden. Hij draagt de oranje band. En nummer 29, Belle van Stal de Koggen, gereden door Tess Dedden. Zij draagt de gele band. Heel veel succes! Nummer 25, Stijn van Skeijedam, een 3-jarige zoon van Boet 516. Moeder is Wietske van de Noordermar. Zij is een ster dubbel A-merrie van Vonger 478. Fokker en eigenaar is Van Doorn uit Schiedam. En Stijn komt uit stam 65, heeft een verwantschap van 18,1% en een schofthoogte van 1,64 meter. Number 25. Stijn van Skeijedam is ridden by Jacob van der Heijden and he wears the orange band. And Stijn is a 3-year-old son from Boet 516. His mother is Wietske van het Noordermar and she is a star double A mare from Vonger 478. Owner and breeder is Van Doorn from Schiedam. And Stijn comes from dam line 65. His height at withers is 1,64 meter. En hij has a kinship van 18,1%. Wat iets verkeerd. Is het Tess of Lotte? Tess? Ben je Tess of Lotte? Tess, oké, dankjewel. Sorry. Ja, ik heb iets hier. Ja, sorry. Oh, ik had nog niet zo opgelet. Ik begrijp dat hij niet zuiver is. Ik was even aan de schaatsen bezig. Jacob, wil je er wel in blijven rijden voor Tess? Dankjewel. En nummer 29, Pelle van Stal de Koggen, een 3-jarige zoon van Marcus 491. Moeder is Foke van Dal de Loop, een ster sportmerrie van Jerke 434. Fokker en eigenaar is S&E Hermes Pesman uit Middenmeer. Pelle komt uit stam 115, heeft een verwantschap van 18,3% en een schofthoogte van 1,62 meter. En nummer 29, Pelle van Stal de Koggen is ridden by Tess Dedden. She wears the yellow band. And Pelle is a 3-year-old son of Marcus 491. His mother is Foke van Dal Loop and she is a star sportmare from Jerke 434. His owner and breeder is Hermes Pesman from Middenmeer. And Pelle comes from dam line 115. His height at withers is 1,62 meter and he has a kinship
from 18.3%. We komen bij C op de grote volte. Even voor de tafel blijven. Ja, volgende mag ietsje eerder gaan draaien. En nummer 25 heeft zijn presentatie beëindigd omdat de HKC een onregelmatigheid geconstateerd heeft. Number 25 has ended his presentation for today because he is not regular at this moment. Je mag de overgang maken, 6 naar start. Oké, dan mag je weer aandraven en dan blijf je even op de volte. En dan meteen vanaf de eerste pas mee licht rijden. Een klein beetje meer ontspannen in je bovenlichaam, in je schouders en je armen. Ik begrijp dat het daar lastig is bij die spiegel, maar daarna kan je wel weer ontspannen. En in stap. Overgang. Ja, dan mag hij wat directer in stap je overgang maken. Dus dat hij minder door blijft duwen, het laatste stukje eraf. Goed zo, mag je aandraven. En dan zo meteen de hoefslag volgen. Ga maar door een S van hand veranderen. Goed zo. Ja, en zo gauw als het kan weer ontspannen, ook in je armen. En dat je paard ook wat meer mee kan gaan in die ontspanning. Handen een beetje lager, handen een beetje lager, Tess. En dan mag je even je plek opzoeken waar je voor je eigen gevoel makkelijk aan kan galopperen. Iets meer tendens voorwaarts houden. Iets meer naar voren blijven rijden. Ja, goed zo. Als je naar die galop toe gaat, dan mag je al wel ietsje meer voorwaarts rijden. Dat de sprong nog wat meer voorwaarts wordt met het aanspringen. Op zich sprong ik mooi aan hoor. De tendens is een klein beetje terug. Beetje zakken in je handen, dan kan je paard ook een beetje zakken. Beetje je handen laten zakken. Ja. Blijven doen. Goed zo. Handen zakken. Goed. En iets meer doorgalopperen. Ja. Je mag hier op de grote volte komen en dan hals laten strekken. Dan mag je de linkerteugel even wat langer aanhouden, want ik zie dat je met je hand dit doet. En dan laat je hem maar weer los voordat hij iets gedaan heeft. Dus aanhouden tot hij nagevelijker wordt. En als die nagevelijker wordt en zachter wordt in zijn lijf dus, dan ga je hem uitleggen. Alleen als je links en rechts om de beurt blijft doen, ja, dan blijft hij wisselen ook. Dus hou hem maar een klein beetje naar links. Aanhouden. Aanhouden, een klein beetje naar links. Dan gaat hij een beetje kijken zelf naar rechts, dat geeft niet. Aanhouden, aanhouden. Even wachten.
Ja, komt een klein stukje. Het gaat met centimeters, maar het is een stukje. En als je dat dan voelt, dan mag je... Ja, goed zo. En nu meer risico nemen dat je je hand naar voren doet en hem uit laat leggen. Neem maar risico, Tess. Ja. Ja. Kijk, want dan zou die de hand... Ja. Zou die de hand moeten volgen meer. Mag je je linkerhand nog stiller houden. En dan door blijven draven. Zakken door links. Nog een klein stukje. Dan moet hij echt meer die hand willen volgen. Goed. Ja. Goed, je mag op de andere hand. En dan gaan we die andere hand dat niet zo uitwerken, want dan moet hij veel te lang lopen voor een 3-jarige. Dus je mag meteen hier op de grote volte komen. En in stap overgaan. De hoofdhalshouding was echt beter, dat laatste stuk. Die overgang duurt dan een beetje lang, dan zit er veel dribbelpassen tussen. En dan hier ook weer kijken, want hier heb je het absoluut nodig dat hij die hals uit gaat leggen. En dat hij een rustige, ruime stap kan gaan maken. Ja. Ja, daar mag hij meer naartoe. Goed zo. Een stukje na laten geven en dan weer uitleggen. Goed. Dan ga je rechterteugel nog iets meer in verbinding houden. En dan een cirkel houden, daar wordt het wat makkelijker van. Voor jou en voor je paard. En uitleggen. En laat je hem kijken waar hij naartoe gaat. Word je even afgeleid in het nieuw hoor. Ja, dat moet hij gaan doen. Goed zo. Gaat hij meer zijn rug gebruiken? Goed zo. Je mag rustig aandraven, Tess. En dan neem je even een... dan gaan we eerst van hand veranderen, sorry. Nee, we gaan blijven... Ik ben nou even kluts kwijt hoor, sorry. Blijf op de rechterhand. En dan de hoefslag volgen en dan mag je zo galopperen. Ja. Mag je je handen wat lager houden. Over zijn halshouding komt al in de richting, dan mag hij nog wat losser in worden. Zo ja. En je handen weer lager. En ontspannen meer. Goed. Ja. Tess, als hij nou niet daar is, hè, want daar is hij wat druk kijkerig. Maar op een rustig stuk moet je kijken of je je handen wat kan laten zakken en ontspannen. Handen zakken en ontspannen. Ja, goed zo. Heel goed. Braaf. Mag je in draf overgaan hoor. En in stap. Ja, dan laat je meteen die hals uitleggen, dat is mooi. Goed zo. Goed, dankjewel Tess en Jacob. Ja, helaas. Voor Jacob.
En dan gaan we verder met de presentatie van groep nummer 18. Binnengekomen nummer 16. Sietse van Charlie Hoeven, gereden door Christina Dijkstra. En zij draagt de oranje band. En nummer 33, Pieter van der Meijkade, gereden door Demi van Huis. Zij draagt de gele band. Heel veel succes, dames. Nummer 16, Sietse van Charlie Hoeven, een 3-jarige zoon van Ibe, 507. Moeder is Renske van Charlie Hoeven, een stermerrie van Sipke 450. Fokker en eigenaar is M. Alberts uit Rotstergaast. En Sietse komt uit stam 94, heeft een schofthoogte van 1,63 meter en een verwantschap van 17,8%. Number 16, Sietse van Charlie Hoeven, is ridden by Christina Dijkstra and she wears the orange band. Sietse is a 3-year-old son from Ime 507. His mother is Renske van Charlie Hoeven and she is a star mare from Sipke 450. His owner and breeder is Alberts from Rotstergaast. Sietse comes from Damlime 94. His height at withers is 1,63 meter and he has a kinship from 17.8%. Jullie nog wc op zo scholden? Dat is beter in de openhaalshouding. Die kan er nog wat zachter in worden, wat soepeler. Dus wel dat doen. Oh, hij gaat het plezier krijgen. Je mag... En nummer 33, Pieter van der Meijkade, gereden door Demi van Huis. Een 3-jarige zoon van Willem 507. Moeder is Dina, een stermerrie van Nane 492. Fokker en eigenaar is Willem Lokhorst uit Ederveen. Pieter komt uit stam 25, heeft een verwantschap van 18,6% en een schofthoogte van 1,62 meter. Nummer 33, Pieter van der Meijkade, is ridden by Demi van Huis. She wears the yellow band. A 3-year-old son from Willem 508. His mother is Dina, a star mare from Nane 492. His owner and breeder is Lokhorst from Ederveen. Pieter comes from Damlime 25. His height at withers is 1,62 meter and he has a kinship from 18.6%. En in stap. Ja. En dan mogen jullie weer aandraven. En dan, Demi mag meeblijven in de beweging naar voren als je aan gaat draven. Want dan blijf je zelf een beetje achter zo in het zadel. En dan ga je een klein beetje naar achteren hellen. Terwijl die naar voren moet. Dus Demi, iets met dit doen in plaats van dit doen. Als je naar voren gaat. Goed, jullie mogen de hoefslag volgen. En dan gaan we bij B door een S van de hand veranderen. Ja, en dan, Christina, een beetje met de hals die kant op. Je handen hoeven niet hoger. Je mag hem wel meer ruimte geven. Ja, daar. Daar met je handen naartoe. Maar ja. En dan een beetje als het kan meer teugellengte geven. Maar het moet wel kunnen, want ik zag wel dat hij net wat opgewonden was. Dus daar moet je eerst rekening mee houden. Dat hij wat meer ontspannen wordt. Maar dan wel meer richting die kant op. Goed zo. Ja. Ja, zeker doen als dat kan. Goed. Even nog een klein stukje draven. En dan mogen jullie zo meteen in galop. Ja, goed zo, Demi. Christina, sorry.
Ja, jullie mogen naar galop hoor. Ja, prima. Dan kan hij ook meer rust in zijn lijf krijgen als hij dat gaat doen. Goed, mogen jullie een draf overgaan en hier bij BNE op de grote volte komen, de hals laten strekken. Dat is een mooie vloeiende overgang, Demi. Even je volte hier zo omheen, Demi. Ja, daar moet hij naartoe. Hij gaat zakken. Nou mag die neus er nog meer uit, Demi. Hij gaat in ieder geval al die richting op. Goed zo. Ja, en nou die neus er nog een beetje uit. Ja, goed. Goed, dus voorzichtig, maar er begint wel wat. Christina, wil je de hals laten strekken op de grote volte? Ja, Demi, goed zo. Goed zo. Mag je alvast de andere kant op gaan? Dan kijken of Christina nog meer de hals uit kan leggen. Dus laten dalen en uitleggen. Ja. Ja, niet een stukje wat hij gaat doen. Daar is natuurlijk winst. Goed. Demi mag geen stap overgaan. Christina nog heel even blijven draven. Kijken of je hem nog een stukje verder kan laten zakken. Ja, dat is goed. Demi. Contact houden, zo. Ja, daar. Goed. En je kan het zien aan de hals, maar je kan het ook voelen. Hè? Als hij een beetje gaat zakken, dan komt die rug wat hoger. En in stap. Ja, goed zo. Als ik in stap zeg, dan gaat hij zakken. Je mag gaan stappen even. Ja, ja, prima. Ja, en ook in die stap meer uitleggen dat hij wel voorwaarts blijft, dus een voorwaartse tendens houdt, maar wat rustiger wordt in zijn beweging. Goed zo, Demi. Ja, nu gaat hij wel naar een beetje het trage toe. Ja. En weer klaar. Ja. Goed zo, Christina. Ja. Dan gaat hij beter stappen. Goed. Christina nog heel even blijven stappen. Demi mag de teugels al op maat nemen. Als Christina dit nog een beetje uit kan werken. Dat zou mooi zijn. Maak er maar een half grote volte van, Christina. En dan zo uit blijven leggen en rust in die stap. Rust en ruimte. Ja. Ja. Jij mag ook je teugels op maat nemen, aandraven. Een beetje meer voorwaarts draven, Christina. Ja. Goed, en dan mogen jullie zo naar galop.
Goed hoor, Demi. Even terug naar draffen, Christina. Lukt dat? Ja. Ik ben er weer. En goed, Demi. En dan mag je heel even doordraven en dan de overgang maken naar stap, Demi. En dan gaan we kijken nog even naar Christina. Ja, goed zo. Prima. Leid me even op die grote volte. Ietsje makkelijker. Goed. Ja, mag Christina ook in draf overgaan? Je mag in draf overgaan, Christina, hè? Ja, goed zo. En dan in stap. En dan mogen we uitstappen, dankjewel. Dan zijn we toegekomen aan de presentatie van groep 19. Binnengekomen zijn nummer 17, Romke van Horp, gereden door Lieke Lux. En zij draagt de oranje band. En nummer 45, Rink Stal de Oelgong, gereden door Jelmer Ketelaar. Hij draagt de gele band. Heel veel succes! Nummer 17, Romke van Horp, een 3-jarige zoon van Menne 496. Moeder is Bijtske van Horp, een stermerrie van Bartelen 472. Fokker en eigenaar J.P. Mensink uit Zwelo. Romke komt uit stam 110, heeft een verwantschap van 18,3% en zijn schofthoogte is 1,61 meter. Number 17, Romke van Horp, is ridden bij Lieke Lux and she wears the orange band. Romke is a 3-year-old son from Menne 496. His mother is Bijtske van Horp. She is a star mare from Bartelen 472. His owner and breeder is Mensink from Zwelo. Romke comes from dam line 110. His height and withers is 1,61 meter. En hij has a kinship van 18,3%. Maar als je aangaat, niet meteen gaan liggen krijgen. Ja, blijf maar vast liggen hier, Jan, en mag je op de volgende voor de stap overgang maken. Goed zo liggen. En nummer 45, Rink Stal de Oergong, 3-jarige zoon van Ulbrand 502. Moeder is
Anja Stalde-Oergong en zij is een ster preferente merrie van Jerke 434. Fokker en eigenaar is H. Vrieswijk uit Huins. Rien komt uit stam 43, heeft een schofthoogte van 1,62 meter en een verwantschap van 17,6%. Number 45, Rienke Stalde-Oergong, is ridden by Jelmer Ketelaar. He wears the yellow band. And Rink is a 3-year-old son from Ulron 502. His mother is Anja Stalde-Oergong and she is a star and preferent mare from Jerke 434. His owner and breeder is Vrieswijk from Huins. And Rink comes from dam line 43. His height at withers is 1,62 meter and he has a kinship from 17,6%. Ja, goed Lieke. Mag je nog een keer, Jelmer is even genoeg. Mag je niet vast gaan volgen. Lieke, mag je nog even die volte doen en nog een paar keer die overgang eraf stap doen. En in stap. Ja, dan mag hij wel wat sneller reageren op je aanwijzing dat hij moet gaan stappen. Dus mag je het nog een keer doen. En dan meteen mee in de beweging naar voren. En in stap. Ja, goed zo. Jullie mogen weer draven, de hoefslag volgen. En dan zometeen bij B ongeveer door een S van hand veranderen. En dan mag je hem een beetje vrijer laten lopen. Als hij wat gewend is hier, Lieke, dan mag je hem wat meer ruimte geven aan de voorkant. En dan wat vrijer laten lopen. Als hij heel erg kijkerig is, dan moet je maar weer iets meer de teugels op maat maken. Ja, ja, ga maar meer naar vrijheid toe daarin. Goed zo. Ja, ja. Door blijven draven. Iets meer voorwaarts rijden, Jacob. Of Jelmer, sorry. We beginnen allebei bij de J. Iets meer actiever, iets meer naar voren. Klein beetje. Ja. Ja. Goed zo, Lieke. Dat laatste stuk, daar begint hij voorbij. Al die hals wat meer in je hand te laten zakken. En jullie mogen naar galop. Niet op dat moeilijke stuk aangegalopeerd waar die al een beetje druk is. Ik weet niet wat je van plan bent, maar ik zeg het alvast. Dus dat je heel even de tijd neemt. Ja, mag een beetje meer naar voren toe aangalopperen, Lieke. Galopperen. Ja, Lieke mag in draf overgaan alvast. Die is al wat langer aan het galopperen dan Jelmer. Heel even galop en dan draven. Ja, dat hoeft niet, Jelmer, hoor. Goed. Voor de grote volte, ja, en de hals laten strekken. Ja hoor, draven, Jelmer, ja. Goed, mag je hem nog meer die hals laten zakken, Lieke? Uitleggen die hals, dat hij wil dalen. En die hals in jouw hand wil leggen. Ja, ja, daar mag hij meer naartoe. Goed zo, Jelmer. En dan mogen jullie vanavond gaan veranderen. Goed, Lieke, die kant op. Het begin is er. Hij mag nog wel zo'n stuk zakken, hoor. Uiteindelijk. Ja, doet hij er een stukje Jelmer goed zo.
Als je hier op de volte blijft, dan wordt het wat makkelijker voor je hals trekken, denk ik, Lieke. Ik wil deze kant ook graag even hals trekken zien. Hou met je rechterteugel wat meer contact, dat die verbinding kan maken, dat die in die verbinding die hals straks uit... Ja, precies. Ja, dat die in die verbinding die hals uit kan leggen. Goed zo, daar begint hij te dalen. Je mag hier je mag instappen inderdaad, Jelme. Even blijven stappen, tot het Lieke ook zover is. Lieke mag instappen, ja, prima. Prima, en als je straks... Nou mag je in stappen overgaan. Ietsje actieve stappen, Jelme. Laat het maar een beetje vrijer aan de voorkant. Zo ja. Eén keer been geven, niet blijven doen. Eén keer been geven, dan moet hij luisteren, maar nou is het beter. Ja, geef niet. Ja. Ja, dat geeft niks hoor. Als je hem een keer been geeft om actiever te maken en hij draaft een keer aan, prima. Als dat daarna de stap beter wordt, dan is dat helemaal goed. Goed, dan mag je hem daar ook nog meer lengte geven in de hals, lengte in het frame, Lieke, dat hij nog ruimer, ja. Ja. Gaat hij ruimer stappen. Kijk maar of je dat nog een beetje meer uit kan bouwen. Nog meer die hals uitschuiven. Ja, goed zo. Goed, jullie mogen teugels op maat maken. En aandraven. Ja, meteen mee licht rijden, goed zo Lieke. En dan mogen jullie zo in galop. Neem even je plek waar het makkelijk lijkt. Ja. Lieke, kan je iets meer de tendens die kant op laten springen? Goed zo, Jelmer mag in draf overgaan. Iets meer de tendens naar voren toe. Ja. Als hij meer bodem gaat dekken. Dus een beetje meer naar voren denken. Hij hoeft niet hard te gaan, maar hij mag meer ruimte nemen. Ja, en losser laten. Ja, mag je nog een beetje losser laten. Geeft niet. Dat is risico, dat heen het niet. Ja. En denk aan ruime sprongen. Goed zo. En dan mag je in draf overgaan. En dan... Goed. Ja, Jelmer mag stappen hoor. En Lieke mag in stappen overgaan. Ja, dan mag je me helemaal lang laten. Dank jullie wel.
Dan gaan we verder met groep nummer 20. Daarin hebben we een afmelding ontvangen van nummer 22, Rutmer T. van de Boppelannen. En dus presenteert nummer 41 zich hier alleen, Pipo van Visser, gereden door Sabine van der Loenhorst. Heel veel succes, Sabine. Nummer 41 is een 3-jarige zoon van Boet 516. Zijn moeder is Annemiek van Visser, een stermerrie van Alwin 469. Fokker en eigenaar is T.C. Visser uit Lunteren. En Pipa komt uit stam 60, heeft een verwantschap van 18,2% en zijn schofthoogte is 1,60 meter. In the next group, number 20. Number 22 is absent today, so we have here only the presentation of number 41, Pipo van Visser, ridden by Sabine van der Loenhorst, a 3-year-old son of Boet 516. Mother is Annemiek van Visser, a star mare from Alwin 469. His fokker and breeder is T.C. Visser from Lunteren. And Pipo comes from downline 16. His height at the withers is 1,60 meter and he has a kinship from 18.2%. Zo, nou gaan we weer focus houden. Neem gewoon even je tijd, Sabine, hoor. Ja, en dan mag je zo aandraven en dan draven we door. Mag je 1 keer de hoefslag volgen ongeveer, hoeft niet helemaal naar achteren toe. Maar eventjes zo langs de hoefslag. En dan mag hij mag iets meer naar voren draven. Je hand een beetje meer voor. En als hij zo wegkiept, want dan kiept hij echt te veel met de kin naar de borst. Dan geef je hem even benen en dan doe je hand voor. Los, handen los, want anders kan niet de neus. Ja, daar zo. Ja, handen laag en voor. En dan, precies. En dan kom je bij C op de grote volte. Sabine, je mag je handen, Sabine, je mag je handen een beetje meer tendens die kant op hebben, want anders, als je dit meer doet, dan gaat hij helemaal zo. Daar, kijk eens die kant op. Dan mag je het nu nog gaan doen. Ja, precies, laat maar vrijen. Beetje meer ontspannen in die hand. Ja, zo. Dan kipt hij in de eerste instantie wel te veel terug met de neus, maar hij gaat in ieder geval zakken. En dan mag je een overgang maken naar stap. Even rustig de tijd nemen voor de stap en dan weer een overgang naar draf. Ja. En denk ook naar voren, mag je wat meer zelf naar voren kijken als je die overgang gaat maken. En in stap. En dan wacht je heel even en doe je hem straks hier op het midden ongeveer nog een keer die overgang naar draf, alsjeblieft.
Probeer bij de tendens die kant op. Ja, mag je de hoefslag volgen. En dan ongeveer bij B door een S een hand veranderen. Ietsje meer naar voren toe draven. Ietsje meer voorwaarts. Maar een klein beetje naar binnen kijken in plaats van naar buiten, naar de spiegel of die borden. Zo. En dan je handen nog weer wat lager en wat daar. Goed zo, ja. Goed zo. Ja. Iets meer ontspannen nog in je handen. En dan een klein beetje naar voren toe draven meer. Ja, ja. Goed. Laat hem maar lopen. Laat hem maar lopen. Goed. En dan mag je zo een overgang maken naar galop. Je mag ergens een overgang maken naar galop, zo. Is het niet te verstaan? Ben ik niet te verstaan? Sorry, ja. Dan probeer ik wel heel hard te schreeuwen. En dan roep maar als je het niet kan verstaan. Ja. Oh, nu wel weer? Nou, oké. Ja, goed zo. Goed. Ja hoor, hij is jong, dus dat geeft niks als dat even nog wat moeilijk is om te sturen en zo in galop hoor. Je mag in draf overgaan, Sabine. Ja, en dan mag je een grote volte en de hals laten strekken. Ja, en dan mag hij de hals echt helemaal uit gaan leggen. En dan als je goed contact houden met de mond. Goed contact houden. En je hand openen en uitleggen als die daar, zo ja. Ja, zegt hij. Hoor je hem? Ik neem aan van wel, want je zit er zelf op. Goed zo, die kant op. En Sabine, dan mag je zelf nog meer denken aan die kant op. En je handen ook de tendens die kant op. Ja, laat maar gaan, laat maar gaan, laat maar gaan, laat maar gaan. Ja, ja. Geeft niks. Grote volte blijven rijden ongeveer. En nog een keer uitleggen. Kijk, dan moet hij... Heel even wachten, ja, dat het kan. Goed zo, precies. Natuurlijk kan je niet op ieder moment het uitleggen, maar wel het zeker doen als je denkt dat het kan. Goed zo. We gaan van hand veranderen. Op die volte ongeveer. Draai maar om. Iets meer rust mag erin. Rust. Zo, grote volte, hè? Hier hals trekken nog op deze kant. En uitleggen. Ja, prima. Ja, goed zo. En instappen. Goed, en ja. Kijk, met het halstrekken, als je dat aan het rijden bent en daar wil in de eerste instantie zo nu en dan is, dat is geen probleem als je dat maar uit kan bouwen en als er maar een begin aan is. Ja, mag je nog meer denken aan dat hij de neus eruit houdt en dat hij aan je hand naar voren blijft.
dat hij echt het bid aan wil nemen en contact wil blijven houden. Ja. Het is makkelijker als je dat doet op een grote volte. Ja, dat is mijn ervaring. Jij vindt dat blijkbaar niet, maar mijn ervaring is dat het makkelijker wordt als je die grote volte rijdt. Of een gebogen lijn. Leg er maar uit. Been en een hand voor. En je hand voor. Ja, geeft niet. Weet je, daar hoort er gewoon bij. Niet bang zijn dat hij zo een keer die neus eruit drukt. Dat is allemaal geen probleem. Ik heb liever dat hij een keer die neus eruit drukt. En dan dat je resultaat daarna beter is. Dan dat je hem angstvallig in de plooi probeert te houden. En dat de paard direct niet gaat maken. Ja? Nog een keer. Prima, hindert niet. Ja, laat maar gaan. Dan kiept hij even weer te ver door met de neus naar de borst. Je moet ergens beginnen en dat is het voordeel, Sabine, dat je alleen bent. Dan kan ik je wat meer aandacht geven. Ja. Denk aan ruimte in dat lijf. Ja. Prima. Als hij er maar mee begint. En dan hoeft hij niet sneller te stappen. Goed, prima. Neem de tijd en laat hem die hand volgen. Ja. Weet je, dan kiept hij even wat te veel terug. Geef niet, het begin is er. En weer denken aan die neus voor. Klein beetje been geven. En hand voor. Geef niks. Ja. Prima. Ja hoor, je mag hem daar best in belonen, want daar doet hij echt wel stukken en pogingen, dus dat is prima. Je mag hem teugels op maat maken, gaan we draven. Ik heb liever dat hij dan iets doet en dat het dan nog niet helemaal naar je zin is, dan dat hij in dezelfde plooi blijft lopen en dat je hem daar helemaal niet uit krijgt. Ja, daar wordt die tendens beter in de hals. Goed. En weer voor je houden. Goed. Prima, geeft niet. Ja. Ja, goed zo. Prima, mag je gaan draven. En instap. Mag je rustig de tijd nemen om uit te stappen, Sabine? Dank je wel. Dan gaan we verder met groep 21. Daarin zijn binnengekomen nummer 36,
Keizer, gereden door Lotte Schippers. En zij draagt de oranje band. En 38 is blij dat hij er is. Siebren Utewestereen, gereden door Pieter van der A. Hij draagt de gele band. Heel veel succes. Nummer 36, Keizer, een 3-jarige zoon van Boet, 516. Moeder is Noor van Visser, een stermerrie van Maurus, 441. Fokker is K. Nielsen uit Suns en eigenaar P&M Tank uit Vragender. Keizer komt uit stam 36, heeft een verwantschap van 17,9% en een schofthoogte van 1,61 meter. Number 36, Keizer, is ridden by Lotte Schippers and she wears the orange band. Keizer is a 3-year-old son from Boet, 516. His mother is Noor van Visser, a star mare from Maurus, 441. Breeder is Nielsen from Suns and owner P&M Tank from Vragender. En Keizer comes from dam line 36. His height at withers is 1,61 meter and he has a kinship from 17,9%. Nummer 38, Siebren Utewestereen, 3-jarige zoon van Arend, 515. Moeder is Harmien Wiepke van Grootgrauw, een stermerrie van Hinne, 427. Fokker is Kamminga uit de Westereen en eigenaar Hestegaarden uit Beek en Donk. En Siebren komt uit stam 50, heeft een schofthoogte van 1,60 meter en een verwantschap van 17,8%. Nummer 38, Siebren Utewestereen, is ridden by Pieter van der A. He wears the yellow band. Siebren is a 3-year-old son from Arend, 515. His mother is Harmien Wiepke van Grootgrauw, a star mare from Hinne, 427. His breeder is Kamminga from de Westereen and his owner Hestegaarden from Beek en Donk. And Siebren comes from down line 50. His height at withers is 1,60 meter and he has a kinship from 17,8%. Makkelijker gezegd natuurlijk dan gedaan, dat begrijp ik. En dan mag Lotte onderhand gaan stappen. Ja, goed zo Pieter, dat wordt beter, komt meer ontspanning in. En dan mag je zo een overgang maken naar stap. Roep maar gewoon hoor als je het niet hoort. Wat meer ontspannen erin, Lotte. Zelf meer ontspannen in je armen. Zo, en dan nog een keer naar stap. Pieter mag weer aandraven. Ontspannen. Ja. En dan, Pieter, maak je het een beetje makkelijker als je wat meer volt houdt in plaats van de hoek diep inrijden. Je maakt het makkelijker als je meer een volte houdt dan dat je heel diep die hoek inrijdt. Dan maak je het zo lastig voor je paard. Lotte, mag je nog 1 keer in stap overgaan. En dan mag je iets langer blijven stappen, omdat je al wat langer aan de draven bent en stappen dan Pieter. Ja. Ik wil graag nog 1 overgang zien, Pieter. Maar wil je nog 1 keer naar stap gaan? Oké. En dan mogen jullie beiden weer aandraven. Aandraven en dan de hoefslag volgen. Ja, mag Pieter ook weer aandraven?
Lotte, in draf mag je iets meer tendens hebben met die hals die kant op. En dan kan je het jezelf ook ietsje makkelijker maken door die wendingen wat af te snijden. Dat mag best. Goed, jullie mogen zo in galop. Ja, goed Pieter. Goed, prima. Lotte, even oppassen. Ja. En, goed, jij mag blijven draven hoor. En dan kom je zo op de, je hebt genoeg gegalopeerd net. En Pieter heeft inmiddels ook genoeg gegalopeerd. Je mag in draf overgaan. En dan gaan we hier op de grote volte de hals laten strekken. Dat is genoeg hoor, Pieter, je mag gaan draven. En dan op de grote volte de hals laten strekken. Ja, precies. Aanhouden en dan uitleggen, Lotte. Ja, en uitleggen. Ja. Goed. Ja. Begin voorzichtig. Het begin is er. En dan nog een beetje meer. Die hoek natuurlijk helemaal lastig. Goed zo, ja, doe maar. Kijk maar, neem maar risico. Goed, prima. Ja. Ja, je mag van hand veranderen. Nou ben ik helemaal de kluts kwijt, Lotte, sorry. Ja, Pieter, die neerwaartse tendens is er zeker. En dan mag hij de neuzen nog een beetje meer uitdoen. Maar hij wil in ieder geval die hals laten zakken. En dat zelfs dat hij zo zenuwachtig en druk was in het begin. Goed zo. Goed zo. Ja, mag je van hand gaan veranderen. En dan op de andere hand. Ja, nog heel even draven, hals trekken op deze hand. Meer hals trekken weer, Lotte. Verbinding houden. Kom maar terug hier op de volte als je weer de controle hebt, Pieter. En dan mag Lotte in stap overgaan. En dan zo, en doorstappen, voorwaarts denken. Mag je in stap overgaan, Pieter? Ja. En dan zo rustig mogelijk. Niet langzaam, maar rust. En jij mag ietsje actiever. En Pieter mag hem proberen wat meer te ontspannen. Begrijp dat dat moeilijk is vandaag. Doe maar een beetje zo. Meeblijven, als je me aantikt, Lotte. Lotte, als je aantikt doe je meteen zo. Dus dan geef je een dubbele hint aan je paard. Kijk eens. Mee. Ja. Ja. Ja, goed zo. Kijk, en als hij zo hard naar voren schiet dat je per ongeluk een keer zo gaat, dan is het een ander verhaal. Dat kan iedereen overkomen. Maar als je naar voren wil je ook zelf in je lichaam de tendens naar voren doen. Goed. Jullie mogen teugels op maat maken en we gaan de linker galop nog doen. Want ik had het ondertussen omgedraaid in vergelijking met de andere. Je had het in de gaten. Ik ook net op tijd. Dus neem je tijd, draaf maar aan. Even een beetje uit elkaar. Een beetje de ruimte.
Ja, ook daarin mag je de tendens, niet dat je zo achterover ging, maar daarin mag je de tendens wel meer zelf ook voorwaarts denken, Lotte. Je mag wel even afwenden, Pieter, hoor, als dat makkelijker gaat, om aan te springen. Ja, dan moet maar even terug naar draf. Terug naar draf en even opnieuw aanspringen. Iets meer lengte in het lijf, Lotte. Langer in de hals. Dat je meer ruggebruik kan doen. Ja. En een beetje dalen. Ja, dat is goed gelukt. Prima, Pieter. Kijk, ja, hij is alweer opgesprongen. Goed, Lotte mag zo meteen gaan stappen. Je hebt genoeg gegalopeerd, hoor. Pieter, nog 1 keer zo meteen even rust nemen in je draf. Even de tijd en dan gaan we nog 1 keer kijken of die... Ja, dat is gelijk gelukt. Wel een beetje tegen de hand, maar prima. Ja. Nou, belonen maar dat hij het nu wel goed heeft gedaan. En dat hij in een goede galop is gebleven, niet omgesprongen. Je mag hem belonen en draven. Mee blijven. En instappen. Neem heel even de tijd omdat hij hier kan ontspannen. Kan nog even voordat de anderen binnen zijn. Want hij maakt zich best druk, hè? Kan je wel merken aan zijn ademhaling. Braaf, zo. Strijk hem maar even met die hals over die manen heen. Of met je hand over de hals bij het schof. Prima, zo ja. Dat hij wat tot rust kan komen in zo'n omgeving. Ik weet niet of hij thuis ook zo druk is. Dit had je niet verwacht. Is je overkomen? Ja, dat kan. Lotte, dankjewel. Je moest even oppassen, goed. Prima. Ja. Dus kijk maar, Pieter, of je het zo goed mogelijk af kan sluiten. En dan gaan we verder met de presentatie van groep nummer 22. De ene laatste groep voor de volgende pauze. En daarin zijn binnengekomen nummer 9, Piekes. Wordt gereden door Christina Dijkstra. Zij draagt de oranje band. En nummer 20, Riekes van de Wolwarren. Gereden door Leonie Evink. En zij draagt de gele band. Heel veel succes, dames. Nummer 9, Piekes, een 3-jarige zoon van Tiede 501. Moeder is Jitske Frederik H. Een stermerrie van Brandes 345. Fokker is S. Haverman uit Noordbergen. En eigenaar S. van de Veen uit Rottevallen. Piekes komt uit stam 49. Heeft een schofthoogte van 1,65 meter. En een verwantschap van 18,4%. Number 9, Piekes, is ridden by Christina Dijkstra. She wears the orange band. A 3-year-old son from Tiede 501.
His mother is Jitske Frederik H., a star mare from Brandes 345. His owner is S. van der Veen from Rottevalle and his breeder S. Haveman from Noordberghem. Picus comes from Dam Line 49. His height at withers is 1 meter 65 and he has a kinship from 18.4%. Precies op de omslag, maar wel even rechtuit blijven rijden. En nummer 20, Riekes van de Wolwarren, een 3-jarige zoon van Vonger 478. Moeder is Anke van de Wolwarren, een stermerrie van Heike 482. Fokker is T. Vaatstra van de ploeg uit Oudega en eigenaar G.A. Bauma uit Oldenborn. Riekes komt uit stam 49, heeft een verwantschap van 17,4% en een schofthoogte van 1,64 meter. Number 20. Riekes van de Wolwarren is ridden by Leonie Evink. She wears the yellow band. And Riekes is a 3-year-old son from Vonger 478. His mother is Anke van de Wolwarren, a star mare from Heike 482. His breeder is T. Vaatstra van de ploeg from Oudega and his owner Mr. Bauma from Oldenborn. Riekes comes from Dam Line 49. His height at withers is 1 meter 64 and he has a kinship from 17.4%. En dan weer aan. Christina ook nog een keer. Leonie mag alvast de hoefslag volgen. Christina nog een keer een stap. En weer aandraven en hoefslag volgen. Mag je zo door een S van de hand veranderen? Ja. En dan weer ontspannen, Leonie, hè? Ja. Goed. Ja. Goed zo, Christina. Ga je even een plek zoeken waar je galop gaat, waar het voor je makkelijk is om aan te springen? Christina ook zometeen in galop, hè? Ja. Is goed voorwaarts gereden. Christina is nog wel wat spanning op. Goed. Ja, en dan weer ontspannen, Leonie. En doorgalopperen. Ja, goed zo. Ja, prima. Oh. Kan niet moeten zeggen, hè? Goed zo. Ontspannen en dan mag je zo in draf overgaan. Christina zometeen in draf. En dan hier op de grote volte de hals laten strekken. Kom maar hier op de grote volte een beetje. Ja, ongeveer. Ik kijk niet op de centimeter, Leonie, hoor.
En van hand veranderen. En dan mogen ze beide nog meer de hals laten zakken. Rechts contact houden. Ja? Ja. Op de rechterhand hier op de volte nog. Kijken of dat nog meer wil, die hals uitleggen, dalen. Begin is er, Christina, goed zo. Ja, prima. En echt ieder stukje wat hij dan wil gaan doen is meegenomen. Leonie, als je nog sneller wil dat die hals gaat strekken, moet je even rechts contact houden. Blijven houden. Tot hij nageeft en dan leg je hem uit. Ja, maar Christina mag er vast in stap over gaan hoor. Rechts contact houden. Contact houden rechts. Ja, contact houden, contact houden, contact houden. Want, ja, precies, daar, ja, en dan uitleggen. Goed zo. Ja, jij mag in stap overgaan hoor. Als je wisselt links-rechts met je hand iedere keer, dan doet het iedere keer zo, in plaats van dat hij na gaat geven en uit gaat leggen. Dus daarom is het ook handiger om het op een cirkel te doen, want dan kan je hetzelfde blijven doen, omdat er geen hoeken en rechte lijnen in zitten. En dan blijf je dus contact houden totdat je voelt dat hij zachter wordt en dan ga je die hals uitleggen. Mag in stap hier ook. Ja. Precies, daarheen. Ja. En dan voel je wel dat hij een heel klein beetje in gaat houden, want dan krijgt hij het moeilijker. Ja, en dan moet hij leren om daarin... Precies. Nou, ik hoef al niks meer te zeggen, Leonie. Ja, dus verbinding blijven houden. Goed zo, Christina. En dan moet hij wel voorwaarts blijven, maar dan mag het nog een beetje rustiger in die beweging worden. Ja, en prijs hem voor ieder stuk hè, dat hij daar uit wil leggen, Leonie. Goed zo. Prima. Ja, daar. Daar krijgt hij ook rek in het lichaam. Sorry, dat zei ik even tegen Leonie. Ik sta niet naar jou op te letten. Goed, mogen jullie teugels op maat maken en aandraven en dan weer even de tijd nemen en ingalop rechts. Letten. Goed, Leonie. Prima. Prima. Goed, goed, Leonie. Ja. En dan mag je in draf overgaan, Leonie. Christina ook in draf. En in stap. Goed, en dan mogen we lang laten. En dan mag je hem helemaal loslaten hoor. Prima.
En dan gaan we verder met de laatste groep voor de pauze. Dat is groep nummer 23. En binnengekomen zijn nummer 19, Sikko, gereden door Jacob van der Heijden. Hij draagt de oranje band. En nummer 37, Richard Utewestereen, gereden door Marike Okkema. Zij draagt de gele band. Heel veel succes. Nummer 19, Sikko, een 3-jarige zoon van Tjeppe 500. Moeder is Twirre H. en ster preferente merrie van Fritse 423. Fokker is S. Hageman, Buitenhuis en M. Hageman uit Dalfsen. En eigenaar Jos van den Broek uit Horsen. En Sikko komt uit stam 12, heeft een verwantschap van 17,9% en een schofthoogte van 1,60 meter. Nummer 19, Sikko, is ridden by Jacob van der Heijden. He wears the orange band. Sikko is a 3-year-old son from Tebbe 500. Mother is Twirre H. A star preferent mare from Fritse 423. His breeder is Mrs. Hageman Buitenhuis en M. Hageman from Dalfsen. En the owner Jos van den Broek from Horsen. And Sikko comes from dam line 12. His height at withers is 1,60 meter and he has a kinship from 17,9%. En nummer 37, Richard Utewestereen. 3-jarige zoon van Wieboud 511. Moeder is Vicky van Stallinde. Een stermerrie van Wikke 404. Fokker en eigenaar is meneer Kamminga uit de Westereen. En Richard komt uit stam 40. Heeft een verwantschap van 16,9%. En zijn schofthoogte is 1,61 meter. Number 37, Richard uit de Westereen, is ridden by Marike Okkema. She wears the yellow band. Richard is a 3-year-old son from Wieboud 511. His mother is Vicky van Stallinde, a star mare from Wikke 404. Owner and breeder is Mr. Kamminga from the Westereen. Richard comes from dam line 40. His height at withers is 1,61 meter. And he has a kinship van 16,9%. Ja, en stap. Ja, goed zo Marieke, en weer aandraven. Ja, mag hij meer voorwaarts gaan draven? Laat maar meer voorwaarts lopen en dan voorwaarts. Daar, zo, ja. Goed, dan gaan jullie bij BBE door een S van de hand veranderen. Goed zo, Marieke. Daar, kom een beetje meer rust in, hè? Kan je niet altijd afdwingen. Of eigenlijk vaak niet. Je kan het wel zo begeleiden dat er sneller rust komt. Maar mag die nog een beetje meer naar voren weer. Als die rustig genoeg is. Zo ja, goed zo Jacob. Iets meer doordraven. Helemaal niks hoor. Goed, jullie mogen galop links.
Voorwaarts blijven. Ja, goed zo. Marieke, goed dat je naar voren bent blijven rijden, want het was even moeilijk. Maar je bleef wel voorwaarts rijden. Prima. Mee blijven naar voren, Jacob. Goed zo. Iets meer voorwaarts galopperen. Iets, klein beetje naar voren, Jacob. Ja, ja dat was geen klein beetje. Goed zo, Marieke. Ja. Ja. Ja, Jacob. Mag je gaan draven. Marieke ook in draf overgaan en dan hier op de grote volte de hals laten strekken. Ja, Jacob, die kant op en dan de neuzen nog meer uit. En Marieke zie ik al dat hij de hals goed wil laten dalen. Prima. Goed zo. En dan gaan we op die volte van hand veranderen. Of van volte veranderen. En een hals blijven strekken. Het is goed dat hij de hals al uit wil leggen, Marieke. En dan kan hij nog wat actiever blijven draven. Prima. Ja, goed zo. Contact houden met je rechterteugel ook. Goed zo, Marieke. Ja, die kant moet hij op. En dan zou hij nog wat meer los kunnen laten. Goed zo, braaf. Heel mooi. Heel goed. Ja, Jacob gaat ook die kant op. En dan mag hij uiteindelijk de neus er nog meer uit. Maar daar gaan we vandaag niet meer op wachten. Misschien dat hij het straks gaat doen aan het einde. Ja, nou, toch. En in stap. Ik moet vaker dat soort dingen zeggen. Ja, goed zo, Jacob. Precies, ja. Dat wordt de goede richting. Goed zo. Jullie mogen teugels op maat maken op deze hand ook en dan aandraven. En neem even je tijd dat je zo de rechtergalop doet. Goed zo, Jacob mag in draf. Marieke nog heel even doorgalopperen. En dan mag je zo stappen, Jacob. Goed zo, Marieke. Ja, goed. En draven. En dan mag je stappen.
En dan worden jullie bedankt. Bedankt voor jullie presentatie. Dat betekent dat we aan het einde gekomen zijn van dit tweede deel en dat we toe zijn gekomen aan de pauze. Deze zal een half uurtje duren, waarmee wij om 1 uur het programma weer zullen vervolgen. Dus graag tot dan. This was the last group before the break. We will now have a break of 30 minutes. So we will be back at you around 1 o'clock. So we hope to see you back then.
Je mag even beginnen met stappen. Ja, ga het maar proberen. Kun je er alsnog gaan draven als nodig is. Er is bijna 1 uur en dat betekent dat wij het programma weer gaan vervolgen met het middagdeel. We hebben nog een mooi aantal hengsten te goed. En binnengekomen zijn al de hengsten van groep nummer 24. En dat zijn nummer 12, Raoul W. van der Pixen, gereden door Kenna Bakker. Zij draagt de oranje band. En nummer 46, Paco van het Lansink, gereden door Shannon van Manen. Zij draagt de gele band. Als jullie zover zijn, dan mogen jullie starten. Heel veel succes. Welkom Shannon en Kenna. Nummer 12, Raoul W. van der Pixen, een 3-jarige zoon van Auwert 514. Zijn moeder is Wiese Dame W. van der Pixen, een kroon dubbel A-merrie van Pier 448. Fokker en eigenaar is R.E. Wijnstra uit Dalen. Raoul komt uit stam 15, heeft een verwantschap van 18,3% en een schofthoogte van 1,64 meter. Nummer 12, Raoul W. van der Pixen, is ridden by Kenna Bakker. She wears the orange band. Raoul is a 3-year-old son from Auwert 514. His mother is Wiese Dame W. van der Pixen, a crown double A mare from Pier 448. Owner and breeder is Wijnstra from Dalen. Raoul comes from dam line 15. His height at withers is 1,64 meter and he has a kinship from 18.3%. Ja, goed Kenna en dan Shannon ook weer aangraven. Mag je iets meer voor laten rijden, Shannon. En dan weer de overgang maken naar stap. En nummer 46, Paco van het Lansink, een 3-jarige zoon van Mathies 504. Moeder is Lopke van het Lansink, een ster, sport, preferente en prestatie triple A-merrie van Maiko 373. Fokker en eigenaar is M.H. Lohman uit Zwichtelte. Paco komt uit stam 8, heeft een verwantschap van 18,1% en zijn schofthoogte is 1,66 meter. Number 46, Paco van het Lansink, is ridden by Shannon van Manen. She wears the yellow band. And Paco is a 3-year-old son from Mathies 504. His mother is Lopke van het Lansink, a star, sport, preferent en prestatiemare triple A from Maiko 373. His owner and breeder is Lohman from Zwichtelte. Paco comes from dam line 8. His height at withers is 1,66 meter and he has a kinship from 18.1%. Goed zijn dat Shannon een klein beetje meer naar voren gaat. En dat niet. Ja. En onze aandacht bij jou te houden, mag je best even een volte rijden hoor. Bijvoorbeeld.
Dat hij zich meer op jou gaat focussen in plaats van op zijn omgeving. Jullie mogen in galop. Goed, Kenna. Kenna, in totaliteit mag je handen iets laten zakken en een beetje meer ontspannen. En dat hij wat meer, wat makkelijker kan worden in die bovenlijn. Ja. Goed zo, Kenna. Ja, prima. Kenna mag gaan draven. En Shannon mag ook gaan draven. Dan gaan we hier op de grote volte de hals laten strekken. In draf blijven, Kenna, alsjeblieft. Of wil hij niet meer? Oh. Ja, en dan mogen u de hals laten strekken voor zover als dat gaat. Omdat hij afgeleid is. Ja, goed zo. Goed verbinding houden, Kenna. En dan op de volte blijven. Ja, en dan als je ziet dat hij zakt of voelt dat hij zakt, dan kijken of je hem uit kan leggen in die hals. Ja. En dan gaat hij een stukje zakken, doe je dezelfde handeling opnieuw. Goed zo. En dan een beetje risico nemen dat je je handen wat meer naar voren steekt en dat hij... Ja. En dan mag hij weer zakken. Goed zo. Ja, dat vindt hij nog een beetje moeilijk. Blijven doen en niet een stukje dat hij wil zakken en die hand mee wil nemen is meegenomen. We gaan even de hand veranderen. Shannon blijft heel even draven. En dan gaan we op de andere hand draven blijven, Kenna. Op de andere hand... Rij maar iets meer naar voren. Ja. Blijf maar draven, dan gaan we daarna stappen. Oh, prima. Die mag je ook even een volte maken, hoor, maar dat is goed. Dat is prima, Kenna. Ja, mag je die grote volte doen, op je paard blijven focussen, Shannon. En dan ga je op deze kant kijken of je de hals wel kan laten strekken. Ik begrijp dat het moeilijk is, dat hij druk is. Het is allemaal natuurlijk nieuw en spannend. Voor de jonge paarden. Goed zo, prima. Ja? Oké. En Kenna, hier op de volte en dan even deze kant ook de hals trekken, dan gaan we stappen. Nou is het klaar. Anders moet hij veel te lang draven. We doen eigenlijk linksom, hals trekken, van de hand veranderen, blijven hals trekken, grote volte, rechtsom en dan stappen. Maar je had nu lang genoeg gedraafd, dus ze zijn jong. Die van jou heeft nog wel wat Die van jou heeft nog wel wat energie, Shannon, maar... Probeer rechts ook verbinding te houden met je paard. En dan dezelfde lijn blijven rijden. Want als die... Ja, precies. Goed zo. Ja, en dan... Je hoeft me echt niet helemaal los te laten, hoor. Want dan is hij veel te druk voor. Maar wat kan, ga je wel doen. Zo, ja. Goed zo. Dat is ook goed voor de volgende keer. Want dan kan die hier tot ontspanning komen. Heel goed. Goed, Shannon. Ja. Goed zo, die kant mag het op. En daar mag je best even de tijd voor nemen. Jullie mogen weer aandraven, hoefslag volgen.
Ietsje losser met je handen. Hoofd-halshouding is in principe goed zo in draf. Kenna, heb ik het even over, sorry. Zal je eerst je naam noemen? Rij maar voorwaarts, Shannon. Ja. Ietsje naar voren, zo. En dan mogen jullie zo in galop. Ja, goed zo, Shannon. Ja. Goed zo. Mooi naar voren aangesprongen. Ja, en dan mogen jullie in draf overgaan. En Shannon zou kijken of je nu nog een stukje hals kan strekken. En dan mag Kenna zo meteen al in stap overgaan. Ja, en dan verbinding houden, Shannon. Goed zo, dan mag je hem lang laten kennen houden. Ja, verbinding houden, hetzelfde doen. Verbinding houden, goed, die kant op. En ja, en in stap. Goed zo. En dan kan je het laatste stukje uitstappen ook nog kijken in hoeverre je hem uit kan schuiven. Genoeg voor jou kennen hoor, mag je hem echt lang laten. Dankjewel. Dan gaan we verder met de presentatie van groep nummer 25. En daarin zijn binnengekomen nummer 5, Sidon W., gereden door Merle Veurink. Zij draagt de oranje band. En nummer 10, Ronnik Flantje P., gereden door Corina van der Bunt. En zij draagt de gele band. Heel veel succes! Nummer 5, Sidon W., 3-jarige zoon van Waander, 512. Moeder is Reza van der Stoven. Een stermerrie van Timon, 456.
Fokker is A. Wink uit Elehuizen. En eigenaren stoeterij Friese Visser en mevrouw Veurink uit Drachten. Sinon komt uit stam 2, heeft een verwantschap van 17,3% en een schofthoogte van 1,64 meter. Number 5, Sidon W. is ridden by Merle Veurink. She wears the orange band. Sidon is a 3-year-old son from Wander 512. His mother is Reza van der Stoven, a star mare from Timon 456. His breeder is A. Wink from Elehuizen. And the owners stoeterij Friese Visser en Mrs. Veurink from Drachten. Sidon comes from dam line 2. His height at withers is 1,64 meter and he has a kinship from 17.3%. En nummer 10, Ronnik Flantje P., een 3-jarige zoon van Timon 503. Moeder is Flantje Kantje P., een ster AA-merrie van Hessel 480. Fokker is J. Peters uit Hogeloon en eigenaar J.H. van Manen uit Kesteren. En Ronnik komt uit stam 219, heeft een verwantschap van 18,5% en heeft een schofthoogte van 1,61 meter. Number 10, Ronnik Flantje P. is ridden by Corina van der Bunt. She wears the yellow band. Ronnik is a 3-year-old son from Timon 503. His mother is Flantje Kantje P. A star AA mare from Hessel 480. His breeder is Peters from Hogeloon and his owner Van Manen from Kesteren. Ronnik comes from dam line 219. His height at the withers is 1,61 meter and he has a kinship from 18.5%. Ja, goed, Shannon. Kan hij nog wat nagevelijker blijven, maar de overgang op zich is goed. En dan draven jullie weer aan. En dan, Merle, je kan wel even in de spiegel kijken hoe dat die te kort in de hals is. Kijk maar heel even naar links gauw. Dat mag eigenlijk niet, maar zie je dat? Kijk, Merle, ga hem eens meer die kant op rijden. Ja, en dan je handen hoeven niet hoger. Moet meer teugellengte geven. Meer teugellengte. En dan nog meer. Ja, daar naartoe. Prima. En dan mag je weer aandraven. Wil ik van Shannon graag, Corina. Wil ik graag nog 1 overgang zien naar stap. En in stap. Oké. En weer aandraven. En dan mogen jullie de hoefslag volgen. En dan gaan we bij B en bij E door een S van hand veranderen. Ja, dat snap ik. Goed, dat is mooi vloeiend, Corina. Ja, goed zo, Corina. Goed. Ook, het blijft de aandacht vragen dat je de neus eruit rijdt en dat hoeft echt niet precies op de loodlijn. Maar hij mag niet met de kin zo heel erg terug. Jullie mogen zo in galop gaan. Rem maar door hoor. Ik spring wel aan de kant. Ja, prima. Rij even volte, prima. Merle. Goed zo. Ja.
En nou rechtuit en door. Ja, mag je wel even wat meer tempo nemen, dat u makkelijk in galop kan blijven. Goed naar voren denken. Ja, nou Carina mag in draf. Goed zo. Goed zo, Merle. En dan gaan we op de grote volte de hals trekken. Ja, dan mag je hier iets rustiger tempo. En dan de hals laten strekken, Merle. Ja, goed uitleggen. Goed. Blijven doen hoor. Want hij doet stukjes dat hij gaat zakken. En nou mag hij nog langer worden. Maar als je met je rechterhand het tegen gaat houden, dan kan hij het niet doen. Laat me losser. Laat me losser. Laat me losser, 2 teugels. Ja, doe maar. Doe maar. Kijk maar wat hij gaat doen. Goed zo. En op je paard blijven letten. Net mocht je wel even in de spiegel kijken hoor, dat je zag dat het te kort was. Goed. En langer in de hals. Je handen hoeven niet omhoog, moeten meer naar voren. En geef maar meer teugellengte. Hij is er. Jij mag even blijven draven, want ik heb nog geen Corina. Je mag even blijven draven. Ik wil even halstrekken zien in draf. Op zowel de linker als op de rechterhand. Ja, gaan we van de hand veranderen vast, Merle. Misschien dat hij het op de andere kant een beetje makkelijker doet. Blijf maar draven. En dan... Ga maar draven, Merle, hè? Ja, Corina, die kant op. Ga maar, prima. Doe het maar door. Ja, als je die volte blijft houden, wordt het wat makkelijker. Ja, goed zo, Merle. Geef maar nog meer teugel. Geef maar meer. Kijk maar wat hij doet. Losser, losser, losser. Die kant mag hij op. En ja, laat me lopen. Geef niet. En instap. Mag Corina ook gaan stappen? Ja. Kijk maar of je mijn stap nog meer uit kan leggen. Mag je hem nog meer teugel geven? Ja, prima. Laten we eens even proesten. Wat zeg je? Ja, dat is heel goed. Prima. Ze zijn ook nog jong, hè? Ze moeten overal aan wennen. Je mag het even blijven doen, die lengte. Krijg je even wat extra tijd? Ja. Goed zo, Corina. Sommige stukken zakt hij, maar dan kiept hij te ver weg. Dus dan mag je nog meer die kant ophouden. Daar, precies, ja, goed zo. Daar mag hij naartoe. Ja, Merle, neem maar dat risico hoor. Goed zo. Goed zo. Neem dat risico maar. En elke centimeter is meegenomen. En hij hoeft geen 12 meter lang te worden. Dat begrijp je wel, denk ik. Het moet functioneel zijn. Goed, jullie mogen teugels op maat maken. Gaan we in draf. En dan ga je op jouw moment aangalopperen.
Ja, goed zo, Carina. Goed. Even niet, neem even de tijd. Even de tijd. Carina mag in draf overgaan. En Merle nog even de rechter galop. Goed. Prima. Ja, kom maar even binnen door. Ja, een beetje naar binnen. Ja, goed zo. En dan mag Merle ook gaan draven. En dan mogen jullie al 2 stappen overgaan. Nou, ging het vandaag beter met het geluid, denk ik, Corina, of niet? Ja hoor, dan mogen jullie lang laten. En dan kan Merle nog even de tijd daarvoor nemen om te kijken of je nog meer teugel kan geven. En kijk maar hoe ver je hem uit kan leggen. Ja, ja. Nog een beetje meer, Merle. Neem maar een beetje risico. Ja. Geeft niet, want dan gaat hij net even over haar stappen. Op dit moment geeft dat even niet om je doel te bereiken. Goed zo. Ja, dus als hij gaat zakken, sommige paarden beginnen dan, als ze dat niet kennen, eerst langzamer te lopen en sommige gaan sneller lopen. Ja, dat is maar even zo. Maar als je dan denkt, oh, hij mag niet sneller, en dan hou je hem tegen, dan gaat hij het nooit doen. Ja, ga het maar uitproberen. Goed zo, Merle. Ja, goed zo. Zie je, daar kan hij ook ontspannen, hè? Heel goed. Jullie moeten eruit. Want die anderen willen denk ik ook nog. En dan gaan we verder met groep 26. Daarin zijn binnengekomen nummer 18, Rinse van Hielpen, gereden door Frank Kaloos. Zij draagt de oranje band. En nummer 35, Redmer van Penjem, gereden door Raya van Dinter. Zij draagt de gele band. Heel veel succes!
Dag Raya, ik heb jou nog niet gezien. Nummer 18, Rinse van Hielpen. Mooi. Welkom. Een 3-jarige zoon van Menne, 496. Moeder is Wietske van Hielpen. Een model, sport en preferentenmerrie van Onne, 376. Fokker en eigenaar is De Vries uit Hindelopen. Rinse komt uit stam 15, heeft een schofthoogte van 1,62 meter en een verwantschap van 18,3%. Number 18, Rinse van Hielpen. He is ridden by Franka Loos. She wears the orange band. And Rinse is a 3-year-old son from Menne 496. His mother is Wietske van Hielpen, a model sport preferent mare from Onne 376. The owner and breeder De Vries from Hindelopen. Rinse comes from dam line 15. His height at withers is 1,62 meter and he has a kinship from 18,3%. En nummer 35, Redmer van Penjem, een 3-jarige zoon van Auwert, 514. Moeder is Hanna van der Meijkade, een stermerrie van Jerke, 434. Fokker is G. Gilliam uit Pinjem en eigenaar T.J. Bosma uit Kollemerswaag. Redmer komt uit stam 115, heeft een verwantschap van 18,5% en een schofthoogte van 1,64 meter. Number 15. Number 35, Redmer van Penjem, is ridden by Raya van Dinter. She wears the yellow band. Redmer is a 3-year-old son from Auwert, 514. His mother is Hanna van der Meijkade, a star mare from Jerke 434. His breeder is Gilliam from Pinjem and his owner Bosma from Kollemerswaag. Redmer comes from dam line 115. His height at withers is 1,64 meter and he has a kinship from 18,5%. Dan ga je nog een keer naar stap. En dan weer aandraven. Dan mag je een klein beetje actiever aandraven dan de net. En in draf. Ja. Is al beter hoor, maar dat mag nog wel een beetje meer. Goed zo, Franka. Mag Franka alvast de hoefslag volgen. Stap. En vlot aandraven. Ja, goed zo. Raya. Dan wordt het aan de voorkant ietsje moeilijker op dat moment. Je mag doordraven, Raya. Ja, jij mag stappen, hoor ik net. Franka mag door een S van de hand veranderen. Nummer 5. Nummer 35 heeft zijn presentatie beëindigd omdat hij op dit moment niet regelmatig is. Goed. Number 35 has ended his presentation because he is not regular at this moment. Goed zo, Franka. Ja, prima. Ja, mag je zometeen in galop gaan? Je mag wel even een halve grote volte nemen en dan galop bijvoorbeeld als je dat makkelijker vindt. Ja, denk voorwaarts. En naar voren. Ja. Oké. Ja, kom een klein beetje. Ja, en dan mag je in draf overgaan, Franka. En dan hier een grote volte.
Als het kan mag je wel iets naar achteren stappen. Heel even wachten. Ja. Franka, kom op de grote volt en de hals trekken. Geef niet. Contact houden links. Zo, ja. En nou een beetje uitleggen. Heel even wachten weer. En dan weer een stukje uitleggen. Goed zo. Goed. Links contact houden. Ja, precies. En neem een beetje risico nu. Ja, kijk maar wat hij doet. Goed zo. Ja, goed gedaan. En goed. Wat ik heel goed vind, Frank, is dat je zegt dat hij het goed doet als hij een stukje doet. Heel goed. Ja. Je mag de andere kant op en natuurlijk willen we graag nog meer, maar het begin is er. Goed, goed zo. Ja, dan blijft hij zelfs een beetje die tendens doen in die omstelling. Rechts contact houden, goed. Rechts contact houden. En dan wachten tot hij zacht wordt. En dan je hand weer openen en uitleggen. Ja. Ja, die kant op. Goed. En dan mag je een stap overgaan hoor. Al zouden we echt te lang... Goed zo. Blijf je even stappen. Mag je kijken of je die lengte kan blijven houden in die stap. Ja. Hij hem nog een tikje langer laten. Hij hoeft niet verder naar beneden hoor. Gaat hij een beetje op de kop hangen. Op je hand hangen. Zo. Ja, dan hou je contact, dat is goed. En daar weer kijken of je hem nog een beetje meer ruimte kan geven. Ja. Je voelt het goed, want iedere keer als je een stukje doet, dan zeg jij braaf. Dus daaraan kan ik ook zeker weten dat jij dat voelt. Goed zo. Je mag teugels op maat maken en dan ga je rechts omdraven. Ietsje meer naar voren. Ja, en dan mag je... Ja, goed. Even doordraven. Goed. En dan mag je zo in galop. Voorwaarts denken. Ja. Goed zo, heel goed. Heel mooi dat je die hand naar voren durft te steken. Goed gedaan, prima. Mag je in draf, Franka? En in stap overgaan, alsjeblieft. Franka, maar ook stappen, hè, is genoeg. We hebben een linker galop gehad, toch? Ja, ik zou bijna denken dat ik iets vergeten was, maar...
Dank jullie wel. Dan gaan we verder met de presentatie van groep nummer 27. Daarin hebben we zojuist een afmelding ontvangen van nummer 13, Sjaak van Hilberalti. Dus zal nummer 23 hier alleen zijn presentatie geven. En dat is Pepijn van Brabantshof, gereden door Shannon van Manen. Heel veel succes! En Pepijn is een 3-jarige nakomeling van Boet 516. Moeder is Jitske van Zorg en Genot. Een stermerrie van Norbert 444. Fokker en eigenaar is JGTH Vernooy uit Beuzegem. Pepijn komt uit stam 36. Heeft een schofthoogte van 1,68 meter. En een verwantschap van 18,3%. En nummer 23, Pepijn van Brabantshof, a 3-year-old son of Boet 516. His mother is Jitske van Zorg en Genot, a stallmare from Norbert 444. His breeder and owner is Vernooy from Beuzegem. Pepijn comes from dam line 36. His height at withers is 1,68 meter and he has a kinship from 18.3%. And we just received a message that number 13, Sjaak van Hilberalti, will be absent today. So Pepijn will present himself alone here. Sorry. Ja, sorry Shannon, ik had het geluid uitstaan. Nu wel? Oké, goed. Je mag bij C op de grote volte en dan gaan we daar wat overgangen maken. En ondertussen kan je kijken, als je nog aan het draven bent, om hem langer in de hals te krijgen. Goed zo. Er zit toch niet iemand expres te klikken, hè? Ik hoorde even, het paard is al een beetje gespannen.
Jullie hoeven niet muisstil te zijn hoor, maar dat er niet iemand per ongeluk of expres geluiden zit te maken. Ja, goed. En in stap. Oké. Even heel even stappen en dan mag je weer aandraven. En dan meteen kijken als je aandraaft. Hij hoeft minder hoog van de grond. En hij mag wel meer dat in de hals. En uitleggen. Die hals uitleggen. Naar voren toe. Dus hij hoeft niet heel veel te zakken, maar hij moet naar voren toe met die neus. Ja, ja. Goed, kijk maar hoe ver je kan gaan. En dan ga je dat zo doordoen en dan gaan we gelijk bij B door een S van hand veranderen. En naar voren denken en houden. En in zo'n korte wending is het altijd moeilijker om de neus eruit te houden. Geeft niks, Shannon. Maar wel doordraven. En ondertussen kijken of je hem weer langer in de hals kan krijgen. Geef maar een beetje meer teugel. Hij moet echt die neus er meer uit doen hoor. Ja? Nou moet je even opletten natuurlijk langs het enge. Dat snap ik. En weer langer in die hals. En weer langer. Steek je hand eens naar voren. Geef hem eens meer teugel, ja. En nog meer naar voren. Goed. En dan mag je door naar galop. Geeft niks. Doe maar. Maak even een volte. Prima. Ja, dat is prima. En dan neem je even de tijd om weer aan te springen. Denk voorwaarts. Goed zo. Ja. Ja, goed. Daar, geeft niks. Gewoon doorrijden. Als hij omspringt. Je mag... dit is beter zo in die hals, Shannon. Prima. Blijf dat maar doen. En die overgang mag je meer voorwaarts houden. Dan remt hij een beetje af. Maar die gaan we nu niet overnieuw doen, omdat we daar te jong voor zijn om dat achter elkaar te galopperen. Maar dan mag je thuis aan denken dat je die overgang gaat trainen en dat hij meer door blijft gaan en achter door blijft komen in die overgang van galop naar draf. Dat is wel een van de moeilijkere overgangen hoor. Nou, ik hoef al niks meer te zeggen. Je gaat al prima die grote fold in de hals trekken. Goed zo. En blijven draven. En blijven draven. Ja. Moet maar wel even iets langer die hals strekken, Shannon. Langer doordoen. Goed, ja. Probeer contact te houden rechts en op je paten weer je focus te hebben. Rechts contact houden. Verbinding houden rechts. Met je rechterteugel verbinding houden. Hè? Want blijf eens draven. Want ik wil eigenlijk zien dat hij nog meer gaat de hals trekken. Lukt dat niet, denk je? Hè? Wat zeg je? Ja, maar kan het wel? Ja. Verbinding houden. Ja, ja. Daar mag hij meer naartoe. En in stap. Daar mag je stappen. Nou kun je even uitrusten. Wel op blijven letten natuurlijk. Nou kan die even tot rust komen en dan gaan we straks nog een stukje draven galopperen. Alleen als je iedere keer vindt dat hij moe is en niet gedaan heeft wat jij wil, in dit geval hals trekken, wat hij toch echt moet kunnen, ja, dan wordt het moeilijk dat hij het een keer gaat doen. Begrijp je hem? Ja, snap maar. Als je 3 minuten galopeert, dan moet je niet te veel
Nee, maar de hals kan die wel strekken. Dat moet kunnen. Ja, goed zo. Kijk, dat wordt mooier in de hals. En dan mag je aandraven. Ja, en dan mag je Shannon zo aangalopperen. Ja, mag je ook meeblijven in de beweging naar voren toe als je aanspringt. Dan maak je het wat makkelijker voor je paard. Goed zo. Geef niet. Een klein stukje galopperen en dan mag je in draf overgaan. Nou, laatste stukje mag je nog even die hals uitleggen. Ja, oké. En instap. Ja, Shannon, dankjewel. En dan gaan we verder met groep 28. Daarin is binnengekomen nummer 2, Storm Aplonia, gereden door Corina van der Bunt. Zij draagt de oranje band. En nummer 24, Rambo Utegrachten,
gereden door Natasja Scholten. Zij draagt de gele band. Heel veel succes! En Storm Aplonia is een 3-jarige zoon van Mathies, 504. Moeder is Tomke van de Vijfsprong. En stermerrie van Bartelen, 472. Fokker is J.J. Lindeman van de Wal uit De Wilp. En eigenaar J.H. van Manen uit Kesteren. Storm komt uit stam 122, heeft een verwantschap van 18,6% en een schofthoogte van 1,66 meter. Number 2, Storm Aplonia is ridden by Corina van den Bunt. She wears the orange band. The 3-year-old son of Mathies 504. His mother is Tomke van de Vijfsprong. A stalmare from Bartelen 472. His breeder is Mrs. Lindeman van de Wal from De Wilp. And his owner Van Manen from Kesteren. The Storm comes from downline 122. His height at the withers is 1,66 meter and he has a kinship from 18,6%. En nummer 24, Rambo Utegrachten. Een 3-jarige zoon van Arend, 515. Moeder is Zarak. Een stermerrie van Epke 474. Fokker MHA Schothorst uit Soest. En eigenaar J. Kleinstra uit Groningen. Rambo komt uit stam 129. Heeft een schofthoogte van 1,65 meter en een verwantschap van 18%. Number 24. Rambo Utegrachten is ridden by Natasja Scholten en she wears the yellow band. En Rambo is a 3-year-old son from Arend, 515. His mother is Zarak, a stalmare from Epke 474. His breeder is Schothorst from Soest and his owner Kleinstra from Groningen. Rambo comes from damline 129. His height at withers is 1,65 meter and he has a kinship from 18%. Het duurt een beetje lang voordat hij reageert. Mag je nog een keer doen, Natasja? Corina is voor die tafel blijven, anders kan ik het niet zien. Dan kan ik wel zien hoe we omdraaien is, Natasja. Corina? En die staat. Hij is op een snelle kant. En die staat. Oké, Natasja, goed zo. En dan komt hier in de eerste instantie wel wat hoog en tegen de hand. Daarna, als je die overgangen zo doet, kan je hem weer nageeflijker maken en zachter laten worden. Dan mag je inmiddels, ja, wat ik nu het laatste overgang zie, ik heb die andere dus niet gezien, mag je wat directer van draf naar stap gaan. En geen dribbel, halve draf passen ertussen. Mogen jullie aandraven en hoefslag volgen? En dan door een nes van hand veranderen. En dat mag Natasja ook proberen, want eigenlijk heb je hem steeds mooi op lengte, die hals. En dan snap ik dat het in die wendingen moeilijker wordt. Dan kiept hij een beetje weg. En nu ook weer meer lengte, meer voor je rijden. Goed zo. Goed zo. Goed, zoek even je plek waarop jullie in galop links aan kunnen springen.
Ja, goed Corina, en goed dat je die plek uitgezocht hebt. Dat is heel verstandig. Goed zo. Prima. En dan een beetje naar voren denken, Corina. Kom. Geef niet. Ja, goed. En dan daar weer in ontspannen. Ja. Denk naar voren, denk naar voren. Goed. Ja, is genoeg hoor. Jullie mogen in draf overgaan. En dan hier op de grote volte de hals laten strekken. Ja hoor, gaat Corina tegen de richting op? Nee, valt mee. Corina, je mag ook even, of wil je daar liever de volte doen, hals trekken? Mag. Als jullie maar een beetje met elkaar rekening houden. Goed zo. Ja, Corina. Goed. Ja. Die kant op, Natasja. En dan, ja, goed zo. En dan wil je in zo'n wending weer beter zakken. Jullie mogen van de hand veranderen. En dan blijven hals trekken. Ja, goed zo, Natasja. Die kant mag het op. En in stap. Ja, wat goed dat je als je gaat stappen, Natasja, dat je gelijk probeert om die lengte erin te krijgen. Goed zo. Ja, dan mag hij nog wat makkelijker in worden. Hij mag de hals nog wat meer in je hand leggen. Goed zo. Ja, hij moet ook even kijken wie er allemaal zit, Corina, hè? Ja, dat doen we zelf ook wel eens. Ja, mag je, Natasja, de tendens is al goed hoor, maar voor die stap mag je nog meer die kant op. Ja, en uiteindelijk als hij dat gaat doen, dan zal hij daar in de rug nog meer gaan ontspannen. En dan kan je de kwaliteit van de stap ook nog beter krijgen. Eerst vindt hij dat moeilijk hoor, dat voel je wel. Ja. Goed, jullie mogen de teugels op maat maken. In draf overgaan en de hoefslag volgen. En dan mogen jullie in galop. Goed zo. Ja, je mag naar voren blijven denken. Oké. Goed, mag Natasja in draf overgaan. Corine, je mag nog, blijf maar naar voren rijden een beetje. Ja. Geef niet.
Hij moet naar voren, omdat hij een beetje terughoudt. Goed. Ja, beloon hem daar maar en dan mag je een draf overgaan. En dan mogen jullie stappen. Ja, en dan mogen jullie uitstappen. Dankjewel. En dan hebben we nog 4 groepen te gaan op deze eerste voorrijdag hier in Nunspeet. Aangekomen bij groep 29, waarin zijn binnengekomen nummer 21, Sikko van de Kadijk, gereden door Frank Kaloos. Zij draagt de oranje band. En nummer 42, Prime Birkemoze, gereden door Patricia Bieleveld. Zij draagt de gele band. Heel veel succes, dames. Nummer 21, Sikko van de Kadijk. Een 3-jarige zoon van Teun 505. Moeder is Tooske van de Kadijk. Een ster preferente Mary van Jasper 366. Fokker en eigenaar is H. de Boer uit Sint-Johannesga. Sikko komt uit stam 201. Heeft een schofthoogte van 1,66 meter en een verwantschap van 17,4%. Number 21, Sikko van de Kadijk, is ridden by Frank Kaloos as he wears the orange band. A 3-year-old son from Teun 505. His mother is Tooske van de Kadijk, a star double preferent mare from Jasper 366. His owner and breeder is H. de Boer from Sint-Johannesga. And Sikko comes from dam line 201, has a kinship from 17.4%. And his height at withers is 1,66 meter. Daar mag bij heel op de foto komen. We willen contact houden, Patricia. En nummer 42, Prime Birkemoze. Een 3-jarige zoon van Ime 507. Moeder is Neltje F. Een kroon, preferente, prestatie en dubbel A-merrie van Jasper 366. Fokker is Liesbeth Schatschabel uit Tiekop en eigenaren Randy en Stefan Thompson uit Gladvelden. En Prime
komt uit stam 50, heeft een schofthoogte van 1,59 meter en een verwantschap van 18%. Number 42, Prime Birkemoze, is ridden by Patricia Bielefeld. She wears the yellow band, is a 3-year-old son from Ibe 507. His mother is Neltje F, a crown preferent and prestatie AA mare from Jasper 366. His breeder is Lisbeth Schatschabel van Tigop en his owners Randy en Stefan Thompson uit Gladvelden. Prime comes from dam line 50. His height at withers is 1,59 meter and he has a kinship from 80%. Goed zo, Frank. Goed. En dan is je volgende ding natuurlijk dat je zo'n wending maar ook daar houdt. Maar daar zijn ze nog jong genoeg voor. Goed zo. Ja, dat gaat beter worden, Patricia. Het is dus de bedoeling, dat snap je, dat hij zijn focus meer bij jou gaat houden. Het lijkt nu wel beter te gaan worden. Goed. Even blijven draven en daarna naar galop. Is goed voorwaarts gereden, Franka, goed. Je mag wel even een volte maken als dat makkelijker is, hoor. Ja, oké. Maak maar, kijk, ja. Kijk maar of je een volte kan maken. Goed zo. Goed zo. En nog heel even galopperen dan op jouw moment naar draf gaan, Patricia. Dan is het wel even genoeg. Ja. Precies. En dan mogen we gelijk op de grote volte komen en de hals laten strekken. Ja, Franka, blijf het maar doen. Zo. En dan mag hij ietsje rustiger draven om makkelijker te kunnen hals trekken. Goed zo, Patricia, die kant op. Ja, goed zo, Patricia. Ondanks dat hij zo onrustig was, heb je nu wel zoveel vertrouwen dat hij die hals neer wil gaan leggen in jouw hand. En dat hij dan een paar keer weer onrustig is niet zo erg. Franka, je mag nog meer in draf die hals uitleggen en blijven draven. En dan op de andere hand gaan we die volte nog ook de hals laten strekken. Misschien gaat dat nog wel beter. En uitleggen, Franka. Kijk, ik zou haar zeggen, het is nog waar ook. Ja, doe maar. Daar mag je nog meer risico in nemen, Franka. En dan mag je daarna in stap. Patricia mag ook in stap. Ja, je overgang draf-stap mag wat sneller. Dus daar zit eigenlijk een te veel halve draf tussen. En Patricia, om sneller tot rust te laten komen, als je nog wat meer stiller contact zelf kunt blijven houden, dat je dat contact kan blijven onderhouden, misschien kans dat hij eerder op jou gaat focussen. Ik begrijp dat het moeilijk is, hoor. En dan heb je hem net rustig en dan is het daar geluid, en dan heb je hem rustig en dan is het daar weer geluid. Kijk, daar staat er ook eentje aandacht te trekken daar op die parkeerplaats. Als we nou wisten wie het was, dan konden we hem wegsturen, maar...
Goed, Franka. En dan dat voorwaarts houden, dan zou hij nog wat meer rust in die stap mogen hebben. Ja, denk aan rustig en ruim stappen. Gaat beter worden, Patricia? Goed, dan mogen jullie teugels op maat maken. En dan aandraven en dan heel even draven. Ja, je mag best een beetje met het hoofd naar binnen sturen hoor, als hij dat doet. Goed zo. Ja, Frank is wel aan toedenken om te gaan galopperen, hè? Patricia mag ook galop hoor. Ja, goed zo. Ja, je hoeft het even niet moeilijker te maken, Franka. Hij mag meer ontspannen nog in de bovenlijn. Maar het tempo is goed. Oh, ik had... tempo is goed en dan mag je nog meer ontspannen in de bovenlijn, Franka. En Franka mag in draf overgaan. En dan doen we heel even rustig aan. Dan mag jij zo nog een poging doen om te galopperen. Ja. Dankjewel Franka. Je mag je gaan stappen. Ja. En dan mag je draven. Je mag draven, Patricia, hoor. Goed zo. Heel even blijven dragen voor Patricia, dat hij in draf nog wat meer tot rust kan komen. In galop wordt dat moeilijk. Ja, goed zo. Goed zo. Kijk maar of je dat zo uit kan werken en dat je het zo af kan sluiten. En dan gaan we verder met de presentatie van groep nummer 30. We liggen mooi op schema. Binnengekomen zijn nummer 34, Sil RS van Top & Twel.
gereden door Kenna Bakker. Zij draagt de oranje band. En nummer 39, Regent van de Heemstede, gereden door Shannon van Manen. Zij draagt de gele band. En als jullie zover zijn, dan mogen jullie ook van start gaan. Heel veel succes. Nummer 34, Sil RS van Top en Twel, een 3-jarige zoon van Ulbe 506. Moeder is Anouk van de Strubbenhof, een stermerrie van Doeke 287. Fokkers zijn R. Schra en A. Winia uit Oppenhuizen en de eigenaren L. Hoekstra uit Oosterzee en T. de Boer uit Sint-Johannesga. Sil komt uit stam 34, heeft een verwantschap van 16,2% en een schofthoogte van 1,61 meter. Nummer 34, Sil RS van Top en Twel, is ridden by Kenna Bakker en she wears the orange band. Sil is a 3-year-old son from Ulbe 506. His mother is Anouk van der Strubbenhof, a star mare from Doeke 287. His breeders are R. Schra and E. Winia from Oppenhuizen, and the owners L. Hoekstra from Oosterzee and T. de Boer from Sint-Johannesga. And Sil comes from Damline 34. His height at withers is 1,61 meter and he has a kinship from 16.2%. Jullie mogen bij C op de grote volgende komen en dan de overgang maken. Goed zo. En nummer 42, Prime Birkemozen, voorgesteld door... Ja, doen we nog een keer. Excuus, nummer... ...39. En we maken nog een keer doen. En start. En dan nog een keer starten. Nummer 39, Regent van de Heemstede, voorgesteld door Shannon van Manen. Regent is een 3-jarige zoon van Mathies 504. Zijn moeder is Barones van de Heemstede, een ster preferente merrie van Ulke 338. Fokker en eigenaar is mevrouw Peek Lanser uit Houten. De Regent komt uit stam 12, heeft een verwantschap van 18,1% en een schofthoogte van 1,64 meter. Nummer 39, Regent van de Heemstede, is ridden by Shannon van Manen en she wears the yellow band. De Regent is a 3-year-old son of Mathies 504. His mother is Barones van de Heemstede, a star preferent mare from Ulke 338. His owner and breeder is Mrs. Peek Lanser from Houten. De Regent comes from Damline 12. His height at withers is 1,64 meter and he has a kinship from 18.1%. Iets meer tempo, hier naar voren. Ja, daar kun je niks aan doen. Geef niet, dan wacht je heel even en dan ga je daarna een beetje meer naar voren. Handen lager houden, Kenna. Zo, ja, goed zo. Handen een beetje lager houden en dan ontspannen, ja? Geef niet. Als hij dan even over die teugel komt, dat vind ik helemaal niet zo erg. Zachter. Zachter in je handen. Zachter. Ja, goed zo. Goed zo. Sorry, ja, ik ben even het programma kwijt. Ja, je mag in galop. Ja. Is goed dat je het zegt, hoor. Voor mij gaan we iets naar af.
En nummer 39 heeft zijn presentatie beëindigd omdat hij op dit moment niet regelmatig is. Number 39 has ended his presentation because he's not regular at this moment. Oké, dan mag je gaan graven hier op de folder. Of daar op de folder, mag je zelf weten. En dan de hals laten strekken. Ja, goed. Goed dat je verbinding blijft houden. En dan kan je ietsje langer wachten dat hij dan geeflijker wordt en dat je hem dan uit kan leggen. Ja, heel even wachten, want heeft hij wat te loeren, is herrie hier buiten. Ja, goed, links contact houden weer. Ja, dat heb je met die jonge dingen, hè. Dan hebben ze 5 of 10 meter verderop weer wat te loeren. Goed, die kant op, ja. Die kant op, hou hem even links nog wat langer aan en rechts een beetje losser. Ontspannen, zo. Aanhouden, ietsje langer aanhouden. Nou, zachter, dat hij zachter gaat worden, dat hij zachter gaat worden, dat je hem dan uit kan leggen. En dan mag je van hand veranderen op de volte. Goed, die kant op, dan pakt hij het in de wending makkelijker. Ja, even nog een klein stukje hier op de volte. Kijken of je hem daar nog wat verder uit kan leggen. Rechts contact houden. Even wachten. Aanhouden, wachten. Even wachten tot hij zelf de tendens heeft dat hij die kant op wil. En dan open je je hand. Ja, je mag je linkerteugel loslaten. Blijf maar ontspannen. Ja, rechts contact houden. Ja. Nog een beetje, nog rechts meer contact houden. Links wat losser laten. Als ik het goed zie, dan heb je Kenna je linkerteugel steeds een beetje strak staan en die rechter een beetje loshangen. En dan kijkt hij ook een beetje zo naar buiten toe. Dus als je meer tendens kunt krijgen dat hij de volte op komt, zal hij denk ik eerder hals gaan strekken. Ja, dat begrijp ik. Daar kun je, sommige dingen kan je niet wat aan doen en sommige dingen wel. En dat wil nog niet zeggen dat het gelijk oplost. Maar kijk maar of je met je rechterhand contact kan houden, dat hij meer naar rechts blijft kijken. Want hij heeft iedere keer de neiging om naar de parkeerplaats te kijken. Verbinding houden en dan mag je links een beetje losgelaten. En gelukkig kijken die jonge paarden nog en horen ze van alles hoor. Zou het niet gezond zijn als ze niks meer horen en zien? Goed zo, die kant op. Dus rechts contact houden, minder met die linkerteugel dat naar buiten trekken. Contact houden, contact houden. Ja, ja. En contact houden, goed zo. En dan mag je links nog een beetje loslaten. Ja, rechts contact houden. Goed zo, en uitleggen. Ja. Ja, die tendens mag je gaan doen. En dan gaat hij zakken, komt hij een beetje te veel terug met de neus. Oké, dat is onderdeel van het proces. Ja, ja. Goed zo. En dan mag je teugels op maat maken. Draven. Je mag heel even je tijd nemen om aan te springen.
Ja, oké. Goed zo. Ja, klein stukje nog galopperen. Kennen, dan is het genoeg. Kom. Ja, oké. En dan mag je hem belonen. Stappen en lang. En dan gaan we verder met de ene laatste groep van vandaag, groep 31. En daarin zijn binnengekomen nummers 43. Sven van Wetsenbos, gereden door Franka Loos. Zij draagt de oranje band. En nummer 47, Rijdse van de Polen, gereden door Merle Veurink. Zij draagt de gele band. Heel veel succes, dames. Nummer 43, Sven van Wetsenbos, een 3-jarige zoon van Timen, 503. Moeder is Lisette van Wetsenbos, een stermerrie van Michiel, 442. Fokker en eigenaar is W.D. Sieswerda uit Harlingen. Sven komt uit stam 15, heeft een verwantschap van 18,1% en zijn schofthoogte is 1,64 meter. Nummer 43, Sven van Wetsenbos, is ridden by Franka Loos and she wears the orange band. Sven is a 3-year-old son from Matisse 503. His mother is Lisette van Wetsenbos, a star mare from Michiel 442. His owner and breeder is Sieswerda from Harlingen. And Sven comes from dam line 15. His height at breeders is 1,64 meter. And he has a kinship from 18.1%. En nummer 47, Rijdse van de Polen. Een 3-jarige zoon van Waander, 512. Moeder is Afke van de Polen, een stermerrie van Uldrik 457. Fokker is PM Annema Hoekstra uit Hoornse Zwaag. De eigenaren Stoeterij Friese Visser en mevrouw Veurink uit Drachten. Rijdse komt uit stam 103, heeft een schofthoogte van 1,66 meter en een verwantschap van 17,5%. Nummer 47, Rijdse van de Polen. is ridden by Merle Veurink. She wears the yellow band. En Rijdse is a 3-year-old son of Waander 512. His mother is Afke van de Polen, a star mare from Uldrik 457.
His breeder is Mrs. Annema Hoekstra from Hoornse Zwaag. And the owners, Stoeterij Friese Visser and Mrs. Veurink from Drachten. Reitze comes from dam line 103. He has a kinship from 17.5% and his height at withers is 1,66 meter. Als ze niet echt heel bang voor die tafel zijn, heel druk, dan vind ik het een ander verhaal. Maar anders heb je overgangen achter mijn rug gemaakt. En dan moet je er nog meer maken. Goed. Jullie mogen allebei zo aan gaan draven en dan wil ik graag nog een keer die draf-stapovergang zien. Ja, dan wacht je heel even met je overgang, hè. En stap. Ja, dan kan Frank er weer aandraven. Ja, Merle mag ook de hoefslag volgen. En dan mogen we door Nes van hand veranderen. Ja, dan even opletten dat jullie elkaar ruimte geven. Dus de een maakt de volt of de ander wendt af. En dan kunnen jullie naar galop. Ja, wacht heel even tot zij erbij is. En dan ga je ook in galop. Goed gedaan, Merle, hoor. Ja. En nog een keer. Goed, goed, Merle. Ja. Ja, precies. Goed dat je hem door laat galopperen. En dan Franka mag beginnen naar draf toe. En Merle mag ze ook draven, hoor. Mag je gelijk weer op de grote volte komen. En hals laten strekken. Verbinding houden, Franka, hè? En dan in die verbinding nagevelijk zacht laten worden en dan uitleggen. Verbinding en uitleggen. Rechterteugel ook een beetje losser, Merle. Kan je hem nog een beetje meer uitleggen naar het halstrekken toe? Ja? Doe maar, hoor. Dan gaat hij wel wat zakken, maar dan blijft een beetje met de neus terug. Goed zo, Merle, die kant op. En dan mag je risico nemen om hem meer uit te leggen. Ja? Kijk maar of hij langer wil worden. Ja, en dan mag hij door links nog nagevelijker worden. En dan denk ik dat hij dan ook nog makkelijker die hals uit kan leggen. En dan gaan jullie eerst van hand veranderen, Franka, en daarna stappen. Van hand veranderen. Ja, op de andere kant even hals trekken, hè. Ja. Goed zo, Merle, die kant op, ja.
zie je, het is goed dat we ook even de andere kant pakken. Verbindingen uitleggen en dan mogen jullie een stap overgaan. Ja. Ja, goede overgang, Franka. En dan kijken of je hem een stap uit kan leggen. Hè? Uitleggen in die hals. En dan... Ja, doe maar. Goed zo. Mag nog een beetje meer. Ja? Laat het nog maar een beetje langer. Als jij bang bent dat hij gaat lopen, dan moet je hem niet langer laten. Want veiligheid gaat natuurlijk altijd eerst. Maar kijk maar of je hem nog wat meer kan laten dalen en uitleggen in die hals. En dat lijkt goed te gaan. Van mij mag je nog wel wat meer risico nemen. Ja, hij hoeft niet sneller te stappen. Dit te houden en dan nog langer. En ik denk dat hij dan vanzelf in het goede ritme komt. Makkelijker in het goede ritme. Goed. Ja, ga maar die kant op. Ja. Mogen jullie teugels weer op maat maken. En dan het laatste stukje, hè? Nog een stukje draven. En dan rechtsom galopperen. Ja, de laatste kortste stap nog beter. Ja. Je mag hem nog een beetje die kant. Goed zo. Ja. Ja hoor, dan mogen jullie in draf overgaan. En instap. Merle mag ook instappen, hè? Dank jullie wel.
En dan zijn we toegekomen aan de laatste groep voor vandaag, groep 32. En daarin zijn binnengekomen nummer 1, Sjoerd van de Friese Pil, gereden door Shannon van Manen. Zij draagt de oranje band. En Sven K., gereden door Brit Muis. Zij draagt de gele band. Heel veel succes, dames. Nummer 1, Sjoerd van de Friese Pil, een 3-jarige zoon van Tiemen 503. Moeder is Doutsen van de Friese Pil en stermerrie van Hessel 480. Fokker en eigenaar is W. van den Berg uit Westerbeek. Sjoerd komt uit stam 103, heeft een schofthoogte van 1,61 meter en een verwantschap van 18,3%. The last group for today, group 32. In the ring you see number 1, Sjoerd van de Friese Pil, is ridden by Shannon van Manen. She wears the orange band. Sjoerd is a 3-year-old son of Tiemen 503. His mother is Doutsen van de Friese Pil, a star mare from Hessel 480. His owner and breeder is W. van den Berg from Westerbeek. And Sjoerd comes from dam line 103. His height at breeders is 1,61 meter and he has a kinship from 18.3%. Welkom Brit ook alvast. Shannon hebben we al een paar keer gezien. Ik denk dat we aan kunnen dragen. En de opslag volgt. En nummer 44, Sven K., gereden door Brit Muis, een 3-jarige zoon van Auwert 514. Moeder is Zoe K., model sport dubbel A-merrie van Bartelen 472. Fokker en eigenaar is H. Kuiper uit Oosterend. Sven komt uit stam 8, heeft een verwantschap van 18,8% en een schofthoogte van 1,60 meter. Number 44, Sven K., is ridden by Brit Muis and she wears the yellow band. A 3-year-old son of Auwert 514. His mother is Zoe K., a model sport double A mare from Bartelen 472. His owner and breeder is Kuiper from Oosterend. Sven comes from dam line 8. His height at breeders is 1,60 meter and he has a kinship from 18.8%. En dan alvast je ogen naar de koning. Brit even door blijven draven. En probeer het te houden zoals je net nog in die hals hoort. Dat was prima. En dan komt Brit ook op de grote volt en de overgang naar stap. Goed zo, Shannon. En weer draven. Goed. Mag wat actiever aandraven. Dus het hoeft niet snel, maar actiever. En dan mag je nog een keer stappen, Shannon. Goed. En in stap. Goed zo. En weer aandraven. Ja. En dan mag Brit ook weer aandraven. Mag Brit hem nog een keer doen op de volte, de overgang. En Shannon alvast hoefslag volgen. En in stap. Ja. En weer aandraven. Goed. Goed, Brit. En hoefslag volgen. En dan mogen jullie zo door een S van hand veranderen. Mag je rechterhand een beetje... Ja, goed zo. Ik wou net zeggen dat je handen een beetje meer mocht ontspannen. Toen deed je het al. Voordat ik het gezegd had. Goed, Brit. Dat is een mooie hoofd-halshouding. Dan mag je wel het tempo blijven doen, wat je deed. En dan door een S van hand veranderen, ja. En dan mag hij een gelijkmatig tempo houden. Voorwaarts blijven denken, voorwaarts blijven denken. Mag je iets meer voorwaarts rijden, Brit. Ja. En dan je handen laag houden. En dan mogen u door zo naar galop.
Probeer je tempo wat gelijkmatig houden in draf, gelijkmatiger. Dan soms gaat die wat langzamer en wat sneller. Ja, goed gedaan, Shannon, hoor. Goed. Je mag wel blijven draven, Shannon. Je mag hier op de grote volt en de hals trekken. Ja, die kant op, Brit. Goed zo. En dan mag je nog iets meer verbinding houden, langer wachten totdat hij nagevelijk en zacht wordt. En dan kan je hem nog meer uit gaan leggen. Hou maar contact. Blijf maar contact houden. Blijf maar contact houden. Ja, heel even wachten tot je voelt dat hij de tendens heeft dat hij die hals uit wil leggen. En dan sta je wat toe. Ja, links contact houden. Links contact houden. Zo, contact houden. En dan mag Shannon blijven draven. Blijven draven. Shannon. Ja, die kant op, Brit. En dan mag je ook van hand gaan veranderen. Goed zo. Goed, in die omstelling, Brit, dat blijven doen, maar dat deed je wel. En dan kan je mag van hand veranderen op die volte en dan, of van volte wisselen. En dan kijken of je hem op die andere kant misschien nog een beetje meer uit kan leggen. Ja, heel goed. Zie je hem? Wordt wat langer in de hals. Wil hij wat hals wat uitleggen? En dan nog een klein stukje zo op die volt hier, Brit. En dan mag je een stap overgaan. Shannon, contact houden rechts. Contact houden. Contact houden. Wachten. Is hij een beetje afgeleid door de ander. Goed. En in stap. Ja. Dan heb ik jouw halstrekker niet helemaal kunnen volgen. Maar dat moet hij straks wel makkelijker kunnen gaan doen. Goed zo, Brit? Ja. Goed, en dan Shannon proberen om gelijkmatig contact te houden. En dan meer rust in die aanleuning. Ja, goed zo. En dan zie ik dat je hem uit wil leggen. Dat is heel goed. Ja. Je mag hem nog weer een beetje meer uitleggen, Brit, sorry. En dan... Ja, want dan kan hij nog soepeler worden in die rug. Ja hoor, Shannon. Goed zo. Goed. En dan wacht je heel even dat je daar rumoer voorbij bent. Dan ga je voorbij dat rumoer even kijken of je hem nog een beetje meer kan doen. Ja, heel goed. Voel je hem? En dan is het nog wel wat wisselend. Daar moet je niet om geven. Kijk eens, goed zo. Ik heb liever dat het wat wisselend is en dat die trend erin zit, of die tendens, dan dat hij helemaal niks doet en in de valse plooi blijft. Goed zo. Goed. Neem maar risico hoor. Ja, Brit ook. En dan... Ja, Shannon. En dan hoop ik dat je voelt dat hij ook zijn beweging af gaat maken. Zo, keurig. Ja. Heel goed, dan komt die bovenlijn tot ontwikkeling. Goed, jullie mogen turns op maat maken en aan gaan draven.
En dan mag je zo naar galop. Ja, goed zo breed. Goed voorwaarts gereden naar die galop toe. Ja, goed zo Shannon. Als het kan, mag je dit ook nog een beetje meer die kant op doen. Goed zo. Ja. Goed. Ja, goed zo Shannon, heel goed. En dan moet het nog gewoner voor hem gaan worden, maar daar is hij nog te jong voor om langer te galopperen. Je mag gaan draven, Shannon. En Britt die draaft al, maar dat is prima. We hebben genoeg galop gezien, neem ik aan. Ja, dat is mooi, Shannon. Dat is een heel mooi stukje daar. Je mag hem in stap, je mag overgang maken naar stap, Britt. Ja. Ik wou jou nog even laten wachten, want ik denk misschien doet hij het nog een keer daar. Maar dat geeft niet. Het is genoeg hoor. Goed zo, Britt ook hartelijk bedankt. Mag ik iedereen bedanken voor de stilte die jullie in acht hebben genomen. Ik zie nog even mensen die niet dank jullie wel voor jullie stilte en aandacht. Fijne dag verder. Bedankt voor de presentatie van groep 32. Daarmee zijn we aan een einde gekomen van deze eerste voorrijdag hier in Nunspeet, waarin we totaal 46 hengsten hebben gezien. Bedankt ook aan de hengstenkeuringscommissie, Aad van Essen, trainingsleider, alle ruiters Amazones en natuurlijk de trainingsstallen. Fijn dat we zo met elkaar hebben kunnen samenwerken vandaag en graag zien we u terug op de tweede voorrijdag, die op 11 juli hier weer in Nunspeet plaats zal vinden. Ook voor alle livestreamkijkers bedankt dat jullie er waren en we hopen jullie graag weer terug te zien op 11 juli. So this was the end of the first presentation day here in Nunspeet. We saw 46 stallions. We hope to see you back at the 11th of July for the second presentation day, also here in Nunspeet. So thank you all for watching and hope to see you next time.